Freedom to me means self-determination. It's the ability to choose. And I think that that's what we all should have a right to, and that's what we're all fighting for. Public debate is vital in a democratic society because if the public doesn't take part, then the politicians take over and decide everything for themselves. And a place like the Bali is important because that's where the public gets to say what they think and shape their opinions and listen to debate. It's incredibly important that people continue to speak out in this way. Acknowledge the limitations and taking responsibility for questioning the limitations. With knowledge comes a certain beauty. We are then in a position to take action on that. Particularly in this very noisy, fast culture, what documentary does, I think, is to take time to make meaning. Documentaire films en kunst in het algemeen is soms een plek waar de mening en waar de positie belangeloos is. Je mag er gewoon zijn, je mag leren. En de Bali is zo'n plek. Goedenavond, dames en heren. Dit filmpje was vooral bedoeld om u eventjes ook rustig te krijgen, maar dat was u al. 17 miljoen agenten in burger. Dat is een beetje het thema vanavond. Vroeger was de politie je beste vriend. En tegenwoordig zijn we partners in de opsporing. Nou, wat dat precies betekent, hoe ver we daarin gaan, daar gaan we het vanavond over hebben. Mijn naam is Peter van der Geer. Ik ben de gespreksleider. Niets meer dan de link tussen u, die met elkaar daarover in gesprek gaat. Vragen, discussie, er gaat van alles gebeuren. Ik ben wel even benieuwd, voordat we beginnen. Ja. Wie zijn er hier op afgekomen? Wie zijn hier de inwoners die zeggen, of die burgers, als u zo genoemd wil worden. Ja, ik ben hier echt als burger vanavond. Ik ben niet namens iemand, ik ben gewoon als burger. Even bij hand opsteken. Oké, ze zijn op een hand te tellen. Fijn dat u er bent hoor. Ja, u ook. Ja, heel goed. Zijn er mensen die zeggen, nou, maar ik ben beroepsmatig ook een beetje bezig hiermee. Ik ben misschien wel een deskundige, een expert die zich een beetje echt met dit onderwerp bezighoudt. Zijn die er ook vanavond? Burgeropsporing is mijn expertise. Ah, wat fijn dat u er bent. 1, 2, 3, 4. U bent er weer. Ja, heel goed. Dat is ook mooi. En dan hebben we ook nog Openbaar Ministerie vanavond. Het gaat heel erg over opsporing. Openbaar Ministerie is een vervolging. Openbaar Ministerie. Op de voorste rij en op de achterste rij. Ja, oké. Okay. Politie. Herkenbaar, maar ook onherkenbaar. Ja, sommigen ook. Ja, prima. Zijn er ook nog NGO's? Zeggen, nou, wij zijn eigenlijk namens burgerbelangen hier aanwezig. Oh, ik heb voor de tweede keer de hand opgestoken. Okay. Heb ik nog iemand overgeslagen? Het leger? De vrijwilligers. In de burgeropsporing, daar ben je er eentje van. Ja, precies. Ik kom straks vanzelf bij jullie. Wel, een mooie mix denk ik om vanavond het gesprek aan te gaan. Het is livestream. Dat wil zeggen dat, let op wat u zegt. Maar dat doet u misschien altijd al een beetje. Dus het wordt ook door heel veel mensen gevolgd die hier vanavond niet konden zijn. Dan hebben we een programma in 4 rondes. Want burgeropsporing is een heel breed thema. We gaan het hebben over of het wenselijk is en wat de regels zouden moeten zijn. En of er ook niet hele belangrijke kanttekeningen zijn te plaatsen. En of er wel een toekomst is voor burgeropsporing. Maar het bouwen was volgt op. De eerste ronde is ja, burgeropsporing op verzoek van de politie. Dat kent u al een beetje van opsporing verzocht. Maar ook daar gaan dingen misschien wel veranderen. Dat is de eerste ronde. De tweede ronde is, ja, ik ga als burger niet wachten tot de politie mij verzoekt om mee te helpen in de opsporing, ik neem zelf initiatief. Dat is een wat spannender onderwerp, want ja, dan hebben we even de politie niet nodig, we doen zelf iets. Het derde onderwerp is, burgers die zeggen, ja, opsporing is leuk, maar daar laat ik het niet bij. Ik ga nog een stapje verder. Want wij weten ook hoe een samenleving veilig kan worden. Ja, daar gaan we een beetje echt de grens op zoeken. En we hebben nog een stap, en dat is de vierde, die zegt, ja, zou je in de toekomst kijken? Hebben we zelfs de politie niet meer nodig? Misschien. En allemaal technieken en andere zaken die in de toekomst misschien wel mogelijk zijn, technologieën ook, waardoor we zeggen, ja, we regelen het zelf wel. U gaat zien, we hebben per ronde een video of een gast of een spreker en u gaat gewoon daarin meedoen. Tot zover het programma. Dan stel ik voor dat we met de eerste ronde beginnen. En de eerste ronde die gaat inderdaad, ja, opsporing verzocht, is mooi. Draait al jaren, heel veel mensen vinden het leuk om te kijken, ze helpen ook, maar er is meer dan dat. En ik zou graag Wouter Bijlsma vragen, als eerste, om daar eens eventjes een duit in het zakje te doen, want je bent van het Rode Kruis. En burgeropsporing, daar heb je ook iets mee. Ja. Kom maar. Ja, even, het is, wie spreekt die staat, dat is makkelijk. Ja. Dat is goed.
Nou, het Rode Kruis is een hulporganisatie, een noodhulporganisatie. Ja. En dat doe je natuurlijk met vrijwilligers en met hulpverleners. Mm-hmm. Maar burgers kunnen ook heel veel. Sterker nog, burgers die kunnen echt heel goed hulpverleners helpen. Ja. En daarmee hebben we 4 jaar geleden Ready to Help gestart. Een burgerhulpnetwerk waarbij burgers hun telefoonnummer en een e-mailadres achterlaten. Waarbij wij met 1 druk op de knop de burger kunnen mobiliseren om... Daar waar de noodsituatie zich voordoet, de hulpdiensten of de burgerij, het volk te helpen. Ja, hoeveel heb je er? 40.000. Oh, dat is indrukwekkend. Dat is niet weinig. Ja, precies. En de vraag is natuurlijk, helpt het? Het helpt bijzonder goed. Ja, ja. Burgers willen heel graag helpen, vooral bij noodsituaties. Ja. Hoe erger de nood, hoe graag ze willen helpen. En ze willen het ook heel graag goed doen. Okay. Dat is een hele mooie factor van, ja, als je die goed... organiseert en goed coördineert, dan kan je die heel effectief en heel... Oké, dus je mag pas meedoen als je bij jullie op training bent geweest of iets dergelijks? Nee. Burgerhulpverlening is voor iedereen. Ja. Nu zijn er wel een aantal dingen, bijvoorbeeld het zoeken naar vermiste personen, waarbij we wel vragen van even een contactmoment met een stukje instructie. Dat is wel belangrijk. Ja. Heb je nou de doelstelling om het nog veel meer uit te breiden? Of zeg je 40.000 is genoeg, daar kunnen we onze problemen mee oplossen? De grap is, met 40.000 mensen kan je heel veel hulpverleners bereiken, burgers bereiken. En als je de vraag stelt, wie van jullie kan u helpen? Of wie van jullie kent iemand die nu kan helpen? Dan heb je er zomaar ook weer veel meer. Ja. Heb je nou nooit mensen die zeggen van, ja, het klinkt wel leuk, maar daar ben ik toch eigenlijk helemaal niet voor? Tuurlijk, die heb je erbij. En die zeggen, nou, die hoeven niet te komen, zeg je dan? En die hoeven niet te komen, want omdat het er zoveel zijn, zijn er altijd mensen die wel willen komen. Ja, oké. Okay. Prima. Nou, het klinkt allemaal heel goed en positief. Het gaat ook nooit mis. Nee, ik heb het nog niet mis zien gaan deze 4 jaar. Nee, precies. Zijn er mensen in de zaal, daar heb ik toch een beetje wat vraagtekens bij? Of misschien wel problemen? Of zegt u eigenlijk al, nou, dat is eigenlijk prima. Ja. Zegt u misschien, hier heb ik ook wel een beetje problemen mee? Of is dit nog binnen de grens van, nou, burgeropsporing op deze manier? Pas prima. Ik zie u een beetje kijken. Ja, kom even. Microfoon krijg je. Ik hou hem wel vast. Ja. Zeg even wie je bent. Gerbal Nijs, ik werk voor politie. Bij de... Ja. Nou ja, nee, ik vind het. Ik bedoel, ik heb ook wel eens helpen zoeken naar iemand. Maar je treedt natuurlijk wel in een incident waar je ins en outs niet van kent. Iemand in een kwetsbare situatie. Ja. En dan moet je maar weten hoe te handelen en daarmee om te gaan. En het kan ook zijn dat je dan in een situatie terechtkomt waarin er meer van je gevraagd wordt dan je kan. Dus dat is waarom ik mijn bedenkelijke gezicht. Ja, nee, dat is heel goed. Ja, het klinkt allemaal heel mooi, maar voor je het weet is het ingewikkelder en dan sta je met de rug tegen de muur of iets anders. Ja. Die situaties komen inderdaad voor. En vandaar dat bij het gewoon helpen bij hitte, daar heb je geen instructie voor nodig. Bij het helpen zoeken naar vermiste personen, dat is eigenlijk een politietaak. Daar is de politie, nou, degene die daar de kennishouder, de expert in is. Maar wij kunnen als burgers, als extra paar ogen en extra paar oren, wel de politie helpen. We kunnen niet de rol overnemen, tenminste niet als burger zelfstandig. We kunnen wel de politie helpen. Dus als van tevoren duidelijk is, wat moet je doen, wat moet je vooral niet doen. We hebben een paar spelregels afgesproken. En een van de spelregels is, van op het moment dat je iets ziet, dan steek je je hand op en zeg je, meneer agent, hier is werk voor u. Ja, hier zit zo iemand, hè, volgens mij. Hè? Je doet dit ook. Heb je wel eens in een situatie gestaan dat je dacht van, nou, ik weet niet waar ik nu in beland ben. En wat is je naam? Henk van de Knoop. Ja. Ja, je hebt op zich best wel eens dat soort situaties. En we hebben best ook wel tijdens zoekacties een scenario gehad waarbij we iets gevonden hadden. Ja. En dan doe je inderdaad, steek je je hand op en dan komt er onmiddellijk een agent die je begeleidt, komt kijken en die beoordeelt dan of het serieus is of niet. Ja. Dus je hoeft als vrijwilliger op zich niks te doen, behalve kijken en signaleren. Ja, precies. Naast iemand zit ook Martin van der Maren, volgens mij. Ga maar even zitten. Kom even staan. Ja. Je hebt een collega die wat bedenkingen heeft, maar die weet je wel te overtuigen in de praktijk. Ja, ongetwijfeld. Ja, wij hebben er goede ervaringen mee en ik ben er dik tevreden over. Ja. En blij mee. Ja. Dik tevreden over wat precies? Nou, over de inzet en de samenwerking met het Rode Kruis. We hebben sinds 2016 een samenwerkingsverband aangegaan. Ja. Inmiddels 400 mensen bij ons bij het Rode Kruis telefonisch onder de knop die ons kunnen assisteren. En inmiddels 8 keer een inzet gehad. En de samenwerking is prettig. Ja, oké. Okay. Ja. Nou, om het te overzien, hè. Gaat allemaal heel goed. Ja, maar ik heb ook wel mensen die daar toch een beetje moeite mee hebben. Waar is mevrouw Roeks? Ja, daar bent u. Ja. Voor de mensen die u nu kennen, stelt u even kort voor. Ga maar even staan, dat is makkelijk. Ja.
Ja, ik wou inderdaad net wat zeggen. Ik ben Carlijn Roeks, ik ben promovenda. En ik heb Spreekuur 89 opgericht. Dat is een groep die opkomt voor de rechten van mensen die met gedwongen GGZ te maken hebben, geestelijke gezondheidszorg. En ik wil... Dat zijn mensen die vaker vermist zijn. Nou ja, die zijn inderdaad soms vermist. Ja. Bijvoorbeeld dan hebben ze een rechterlijke machtiging om in een instelling te zitten en dan lopen ze weg. Ja. Ik heb ook vrijwilligerswerk gedaan in het Wegloophuis Utrecht. Ja. En daar hebben we heel veel te maken gehad met deze doelgroep. Ja. En die staan dan op de politietelex. Die staan als vermist in het systeem en als weggelopen. Ja. En als daar dan meldingen... van worden gedaan aan burgers van ga op zoek naar deze personen, dan kan dat heel slecht uitpakken, ook voor deze mensen. Ja, ja. Want wat wij zien is... Ze moeten gevonden worden volgens de politie. Ja, inderdaad. En die aanname, die zou ik graag willen betwisten. Van, als mensen weglopen, doen ze dat met een reden natuurlijk. Ja, ja. En waar burgers eigenlijk veel beter aan kunnen werken, is zoals een weglooophuis opvangplekken organiseren. Zorgen dat mensen een veilige plek hebben om naartoe te willen. En blijkbaar is de instelling dat dan niet altijd, anders lopen mensen niet weg. Nee, precies. Maar dat is weer een ander probleem van de instelling. Maar de vraag is, moet je dan inderdaad, als er een verward persoon vermist is, daar misschien ook wel zo'n hulpactie op zetten? Of juist niet? Nou, dat ligt een beetje van die urgentie van die vermissing af. Ik hoor mevrouw hele goede argumenten aandragen. Maar er zijn ook situaties waarin mensen uit een inrichting weglopen en een afscheidsbrief achterlaten. En voornemens zijn een einde aan het leven te maken. En die halen wij liever eerder van de weg dan van de metro of de treinspoorbaan. Dus in die urgentie zit hij dan. Hè, dan zit hij tegen levenseinde aan. En we hebben regelmatig mensen met een RM die weg. En die komen vaak vanzelf terug. Dus er moet echt een hele hoge urgentie in zitten, waarin wij een beroep doen op de medewerkers van de Rode Kruis. Ja, maar wat er ook een beetje achter zit is van, gaan we zo langzamerhand iedereen wel in de gaten houden. We hebben allemaal van die hulpzame burgers. En je kunt niet meer vrij over straat lopen. Het wordt een beetje een, hoe noem je dat wel eens, een surveillance staat. Dus je wordt altijd wel ergens bekeken, want iemand is weer ergens op zoek naar. Of overdrijf ik nu? Zijn er mensen die daar die zeggen, hebt u het ook een beetje, mevrouw, dat u het wel eens denkt van... De DDR zelfs, associaties met de DDR, ja. Want er zijn steeds meer mensen betrokken bij, je moet een beetje kijken wat er gebeurt. Kom maar even bij u. Kunt u ook even zeggen wie u bent? Ja, ik ben Charlotte Apeldoorn. En ik ken dus een vrouw die door haar man in een psychiatrisch ziekenhuis is gestopt, volgens haar eigen zeggen. Ja. En ik ben ook bekend bijvoorbeeld met de Helse Heks die in de jaren 80 een opvanghuis heeft opgezet. Voor dat soort vrouwen. Waarbij hun man gewoon van hun af wilde eigenlijk. En dat is natuurlijk heel gevaarlijk. Dat soort dingen komen ook voor. Ja, precies. Maar we gaan even terug naar burgeropsporing. Dus moeten we toch af en toe wat voorzichtig zijn? Ja, dat zijn we ook best. Ja. Wij hebben in Rotterdam bijna 4000 vermissingen op jaarbasis. En in het gebied waar ik werkte hadden we er vorig jaar 960. We zijn tot nu toe in de afgelopen 2 jaar hebben het Rode Kruis 8 keer ingezet. En dat is nog geen enkele keer geweest bij iemand met een RM. Dus we zitten echt op de hulpverleningskant, dus op de zachte kant van de opsporing. Ik wil het niet eens opsporing noemen, want dat relateer ik aan strafbare feiten. Dus we zitten echt aan de hulpverleningskant, waarbij kinderen, dementerende ouderen of mensen in zorgwekkende toestand het huis of omgeving hebben verlaten. Dus ik denk dat we daarmee aan de veilige kant zitten en hopelijk kan ik uw zorg daarmee wegnemen. We hebben ook nog Burgernet, er zijn 1,6 miljoen mensen bij betrokken volgens mij. Dat gaat ook over diefstal en inbraak en berovingen en meer van dat soort zaken. En nou is de grote vraag, er zijn best wel veel mensen die daar belangstelling voor hebben, om daar jullie een handje te helpen op jullie verzoek. Is het nou geen idee met zoveel belangstelling om de politie te helpen, te zeggen, we gaan ook eens cold cases en andere gevallen. Hè? Opsporing op verzoek van de politie kan nog veel breder. Ik ga even peilen in de zaal of mensen dat een goed idee vinden. Je mag ook even zitten hoor, want je bent niet de woordvoerder van de politie vanavond. Wie zegt, dat vind ik een uitstekend idee. Burgers in de opsporing op verzoek van politie kan nog veel breder. Even bij hand opsteken. Ik zie nog wel meer mogelijkheden. Ik ga even bij 3 mensen langs. Meneer, ik begrijp bij u. Wie bent u? Mijn naam is Nick Keunitzer van Signy Zoekhonden. Stichting die vermiste personen opspoort, zowel op land als op water. En ik ben inderdaad van mening dat de burgerparticipatie veel breder kan. Als verlengstuk van de... Meer dan wat er nu al is, hoor ik.
En ook in goede samenwerking en op verzoek van de politie. En noem eens een concreet voorbeeld waarvan u zegt, waarom doen we dat eigenlijk niet? Nou, ik denk, geen idee. Wellicht... U wil wel, maar u weet nog niet in welke richting. Ik wil wel. Ja. Wij willen heel graag, maar we merken af en toe dat bij de openbare hulpdiensten wat terughoudendheid is. En dat kan ik ergens ook wel begrijpen. De voorbeelden die net genoemd zijn van de meneer van het Rode Kruis natuurlijk. Je moet wel iets toevoegen en dus weten wat je doet en niet het de politie tegenwerkt in hun kerntaken. Ja, precies. Maar u bent niet zo beducht over burgers die misschien ook de processen gaan frustreren. U hebt er wel vertrouwen in dat burgers ook heel goed kunnen helpen. Nou, je moet je als burger wel realiseren wat je doet. En dus ook daarvan verzekerd zijn dat je de politie, in ons geval werken we veel samen met de politie, dat je hen ook echt helpt en hun dus niet voor de voeten loopt. Ja. Ze worden geselect. Goede samenwerking. Ja, u had ook een idee volgens mij. Ja, mijn naam is Lucien Stöppler. En ik denk inderdaad ook dat het breder kan. Wat ik denk dat wel, hoe het een beetje werkt is in feite volgen mensen graag opdrachten. En dat is denk ik ook een beetje waar de angst vandaan komt. Van als je ze nou vertelt dat je mensen moet gaan zoeken die eigenlijk helemaal niet gezocht wil worden enzovoort. Ik denk dat je dat moet realiseren en ik denk dat het daarom ook verstandig is. Dat mensen ook hun eigen afweging kunnen maken. En dus binnen zo'n proces, wat je dan ook maar voor opsporing doet, ook een ruimte hebt om je eigen afweging te maken. Omdat ik denk dat waar burgers juist goed in zijn, is nou net die subtiele kennis over. Hè, bijvoorbeeld, hoe is iemand die is weggelopen? Als dat bijvoorbeeld een verward persoon is en je bent een familielid die persoon goed kent of je bent een vriend of zo. Dan kun je dat soort subtiele complexiteiten, dat is juist waar een hele grote kracht van burgers ligt. Ja, maar ik hoor u zeggen, dat burgers krijgen misschien graag opdrachten om ook dingen op te pakken. En vanwege de capaciteiten die ze hebben, die subtiele kennis die, zoals u dat noemt, zouden we daar nog veel beter gebruik van kunnen maken. Hebt u nou een idee van, nou, daar zou de politie echt nog veel meer gebruik kunnen maken van burgeropsporing? Ja, er zijn legio voorbeelden. Ja. Ik denk dat ondermijnende criminaliteit is denk ik een heel... Noemt u er eentje? Ja. Een rijk gebied. Ja, ook wel een beetje bedreigend, of niet? Het gaat vaak om het doorgeven van signalen van dingen die niet kloppen. Ja, hè? En ja. dat is het doorgeven van signalen hoeft niet dat is waar. Bedreigend te zijn. Dat is waar. En ik denk bovendien dat als je... je bewust bent van wat er bijvoorbeeld, ik noem maar wat, in je wijk zich afspeelt aan drugshandel en allerlei witwas en toestanden. Ja, dan kun je wel zeggen van oké, ik weet dat niet, dus ik voel me veilig. Maar het is natuurlijk ook wel gezond om een gezonde angst te hebben voor de bedreigingen die er daadwerkelijk zijn. Ja, oké. Ja, dat niet, hè? Nee. Ja. Als je in de microfoon praat, dan ben je... Ik denk dat de vragen te stellen zijn bij zeg maar de deskundigheid. Kan je als burger handelend optreden op het moment dat nodig is? Ja, natuurlijk, je kan je hand omhoog steken. Maar toen ik naar die oude man laatst liep te zoeken, nou, dat was vorige winter trouwens, was min 20 graden, 90 jaar. Ja. Ik denk, we gaan hem dood vinden en ben ik daarop voorbereid. Dus kan ik dan ook handelen? Ik was samen met iemand, kan ik die dan als we nou in paniek raken? Dus ik zat wel te denken, wat gaan we eigenlijk doen op het moment dat we hem... vinden en hij is misschien bijna dood. Zoiets. Dus... Okay. Maar als burgers zeggen van daar wil ik wel op getraind worden, als je daar een beetje helpt voorbereiden, dan help ik mee. Dan... Goed, prima, maar het onderschat het niet, denk ik dan. En de tweede is legitimiteit. Zeg maar. Ja. Wat ik me hardop afvroeg is, voeren burgers die dan politie ondersteunen de politietaak uit? En kan je zeggen dat als je het Rode Kruis helpt, dat je dan een soort behandelrelatie hebt en vanuit daar ook... dingen mag weten van een patiënt of een cliënt die je helpt. Dus ik heb vragen over deskundigheid in mijn hoofd draaien, maar ook over legitimiteit. Ja. Ja. Mag je wel beoordelen. Is dat een probleem voor jullie of zeg je nou, dat doe niet zo ingewikkeld? Ik denk niet dat wij heel erg beoordelen. Wij zijn de extra ogen en de oren voor de politie. En op het moment dat volgens het signalement wat ons gegeven wordt, er iets aangetroffen wordt... dan doen wij een stap terug en schakelen de politieagent die vlak achter ons loopt in. Ja, dat is nog steeds wel de reflectie, hoor. De politie blijft wel in de buurt. Ja. Ik
Oké, je helpt politie, maar je, ik werk zelf bij politie voor duidelijkheid, maar niet de executieve functie. Maar goed, je krijgt toch bepaalde dingen te horen. We hebben interesse in een bepaalde persoon, we zoeken hem, we moeten hem echt vinden. Pas op, hij kan gevaarlijk zijn. Dus je neemt op een bepaalde manier toch ook kennis. En je neemt deel van een opsporingsproces. En je schudt, gelukkig, je schudt nee, want ik moet misschien even ook gewoon geholpen worden hier. Maar je voert dus niet de politietaak uit. Waar ligt de knip? Ja, zo leuk. Discussie binnen de politie. Gaat goed. Ja, kom maar. Ja. Ja, ga even staan. Ja. Nee, we zitten op de hulpverleningskant. Dus alle gevaarsaspecten. Ontsnapte gevangenen, gevaren uit de inrichting weggelopen met gevaarszetting. Gaan we deze mensen niet voor oproepen. Oké, maar nou, net zei iemand van ja, maar ondermijning. Daar kun je ook een beetje ons bij gebruiken. Kun je actiever sturen. Nou, ongetwijfeld goede ideeën, maar ik ben er nog niet mee bezig. Ook geen collega's die dat doen dan? Ja, op andere afdelingen. Die zijn hier niet? Ik ken ze niet allemaal, maar vertel precies. Voor mij had u ook nog een idee, dat u zegt van nou, wij moeten die burgers wat actiever betrekken op verzoek van de politie. Kom zo nog even bij. Zo. Ja, wie bent u? Hans Keizer. Ik heb geen idee, maar ik ben wel van mening dat de burger best wel actiever betrokken mag worden. Ook bij de opsporing. Nou, doe eens een voorzet. Nou ja, doe gewoon zoals we vroeger ook deden. Nou, daar waren wij niet bij. Vertel gewoon, jawel, dat denk ik wel. Maar doe gewoon wat je als burger denkt dat je moet doen. En dat verdwijnt een beetje. Oké, gewoon het alert zijn, goed om je heen kijken, het melden als het nodig is. Dus ja. Sla de schroom van je af. Ja, en heb je ook het idee dat er dan wat mee gebeurt? Ja, zeker wel. Okay. Zeker wel. Dat vertrouwen is er wel. Oké, heel goed. Ja. Je bent sowieso elke dag agent, hoor ik eigenlijk. Hè? Een klein beetje. Wat wil jij nog inbrengen? We gaan deze ronde bijna afronden, want de volgende is een stuk spannender. Ja. Nou, ik heb ook een idee over hoe je burgerparticipatie kunt vergroten. En dat is investeren in het vertrouwen van burgers in de politie. En vanuit Control-Alt-Delete horen we vaak verhalen op welke punten dat vertrouwen bij een bepaalde doelgroep laag is. Met name de doelgroep Nederlanders met een niet-westerse migratieachtergrond. En dat gaat over de punten, maak het verschil bijvoorbeeld in de respectvolle bejegening, transparantie over bijvoorbeeld bijstaande houding, wat gebeurt, je communiceert dat. En ook accountability, dus dat een burger bijvoorbeeld na een niet zo goede ervaring ook de politie daarop aan kan spreken door bijvoorbeeld een dienstnummer. Dat zijn punten waarop het nu nog niet helemaal lekker. Ik hoor jou zeggen, wees ook alert als je als burger al dingen wil doen op dit soort zaken als rekening houden met mensen met verschillende achtergronden, dat je daar niet bepaalde keuzes maakt. Of vanuit de politie. Die moeten elke dag op letten. Ja. Ja. Rode Kruis is neutraal. Ik krijg van alles in het team. Zitten dus alle soorten etniciteiten tussen. En wij hebben een hulpvraag, daar helpen we bij. En dan kijken we niet waar je vandaan komt. En dus ik krijg teams met verschillende etniciteiten en dat is heel normaal. Goed zo. Volgens mij begrijp je elkaar wel. Ja. We gaan naar de volgende ronde. Kijk, er zijn ook mensen die zeggen, het is leuk, wacht tot de politie verzoekt of je misschien wil meewerken met een vermissing, is er dan toch met name, en in hulpsituaties. Maar er zijn ook mensen die zeggen, ik wacht helemaal niet. Ik ga gewoon aan de slag. En we hebben Henry Appeldoorn. Daar ben je, Henry. Wil je ons een beetje vertellen wat jouw ervaring is met volgens mij twee tienermeisjes? Ja, natuurlijk. Dat actief is leuk. Ja. Is beter. Ja, ik moet zeggen, ik ben coördinator van het toezichtsmodel in die andere stad. Nee, maar kan het u wel veilig zeggen? Rotterdam. Ja. Rotterdam Centrum. En daar ben ik een jaar geleden begonnen. Ja. En op een gegeven moment kreeg ik signalen dat er twee tieners in het centrum van Rotterdam rondliepen. Die voor hun hobby sokrollen spotten. Zijn er nog mensen die nu enorme jeuk krijgen? Ja? Nee. Moet u een beetje zeggen? Nee, is dat prima? Ja, oké, ga door. Ja. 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 Lol hebben in zakken. Ja, oké. Ja, nou, ze zijn zo goed dat ik niet wist wie het waren. En er bleek later, ze hadden contacten met de beveiliging. We hebben hele goede samenwerkingsverbanden in het centrum. En daar kreeg ik op een gegeven moment een signaaltje van, weet je wel dat er twee meiden lopen die zakrollen spotten. Nou, daar heb ik toen contact met ze opgenomen. En zo zijn we met elkaar in contact gekomen. Ja. En hebben we er heel veel profijt van op dit moment. Heel veel profijt. Wat doen ze dan wat jullie niet doen? Zakrollen spotten. Ja.
Maar wat... ze doen het heel erg goed. Ja. Laat ik zo zeggen, ik durf best wel te zeggen dat ik er nog wat van kan leren. Ja. Dus je bent heel blij met dit soort mensen die op eigen initiatief dat doen. En niet in onze opdrachten. Nee. En je had geen collega's die je moest overtuigen van, waar ben je nou mee bezig, zeg? Ja, best wel. Ja. Maar eigenlijk door hun kennis en wat ze aanleveren, hebben ze zelf de collega's eigenlijk overtuigd. Kun je ons iets vertellen in detail wat dan zo goed is aan wat zij doen? Want misschien worden we in Amsterdam ook wel een beetje jaloers op deze. Ja, maar dan moet ik niet te veel zeggen, want dan gaan ze straks hier naartoe. Dat moet ik natuurlijk niet hebben. Maar wat zij doen is eigenlijk opgaan in de massa, zoals een gemiddelde zakkenroller dat ook doet. En dan kijken ze van, zie ik afwijkend gedrag van bepaalde mensen. En daar zijn ze zo goed in getraind, dat zij dan op een gegeven moment die mensen gaan volgen. Dan contact met ons opnemen als ze daadwerkelijk wat zien en het ons melden. Ja. En dat doen ze voor niks? Dat doen ze helemaal voor niks. Gewoon omdat ze het ontzettend leuk vinden. Ja. Zijn er meer van dat soort mensen of zijn ze een beetje een uitzondering? Ik ken ze niet, meer van dat soort mensen. En ja, ik kan ook dus niet oordelen of het een uitzondering is. Wat is nou het motief van die mensen? Is dat een beetje de kick? Nee. Ik heb iemand aangedragen bij de politie. Ze willen graag bij de politie. En ze hadden op een gegeven moment... Kwap de sollicitatie eigenlijk. Nou, dat wel. Maar ik heb ze het ook gevraagd van, wat vinden jullie nou leuk om de hele dag bijvoorbeeld in het centrum van Rotterdam te lopen? En ze doen het zelfs als het regent, hoor. Dan zijn ze er. En zakkenrollers ook. Ja, precies. En dan zeggen ze van, wij konden gaan zitten achter een telefoon en de hele tijd dit doen. Maar wij wilden iets echt bijdragen aan de maatschappij. En vanuit onze eigen hobby hebben we dat gedaan. Okay, het was een discussie over deskundigheid. Die staat niet ter discussie. Absoluut niet. Nee. Okay. En hoop je nou eigenlijk dat dit meer gaat gebeuren? Aan de ene kant wel. Maar wel binnen bepaalde kaders. En dat is ook een stukje veiligheid. En dat is ook de reden waarom wij ze niet hier hebben vanavond. En ik het woord voor ze doe. We willen wel dat het veilig voor ze blijft. Ze mogen ook nooit ingrijpen. Exact. Ze blijven anoniem. Ja. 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 Dat is toch een beetje bijzonder eigenlijk, hè? Als we langzamerhand vraag ik me af van, ja... is dit de situatie waar we naartoe willen? Mensen die anoniem... Nou, voor mij zijn ze niet anoniem. Nee, voor jou niet. Nee. Misdaad anoniem is eigenlijk een andere variant. Erop. Nee, voor mij zijn ze niet anoniem. En voor de beveiligers in het centrum van Rotterdam zijn ze ook niet anoniem. Voor mijn collega's ook niet. Nee. Maar voor de doelgroep waar ze achteraan zitten zijn ze wel anoniem. En dat moeten we vooral zo houden. Ja, precies. Maar dat is wel heel interessant. De politie is er voor iedereen. Maar ze zijn voor een specifieke doelgroep. Dus jullie prioriteiten veranderen misschien wel? Wij onze prioriteiten veranderen. Nou, laten we zo zeggen, we maken graag gebruik van ze. En de prioriteiten gaan we niet veranderen. Okay. Je hebt een heleboel dingen. Zijn er mensen die zeggen, ik heb toch wat bedenkingen als ik dit zo hoor? Gaat het er goed volgens u? Voelt u een beetje aan? Denkt u, ja, of zegt u? Nee, u bent burger namelijk, dat is heel mooi. Ik ben een burger en ik vind het... Ik ben verbaasd en verwonderd over wat deze meneer vertelt. Ja. Ik denk dat... Je kunt er wel heel veel van leren. Misschien moeten jullie mensen opleiden tot politieagent. Ja. Met een jong vrouwelijk uiterlijk die dit doen. Met mensen die zomaar rondlopen als tiener op initiatief. Ik vind dat wel eng. Ja, toch wel, hè? Ik vind dat heel eng, ja. Ja, want normaal herken je ze. Bijvoorbeeld als politieagent. Of is het misschien een politieagent in Burger. Maar ja, wat is het precies eng aan? Nou, ik denk dat... ik zou graag willen dat politie mensen een dienst heeft die... En professioneel zijn en compassie hebben met mensen. Dat is volgens mij de twee belangrijkste kenmerken. Ja. En die dit werk doen. Maar als je afhankelijk wordt van toevallige tieners die dit leuk vinden, dat vind ik eng. Ja, precies. Ja, dan mag kan ik even iemand met een hulpmicrofoon. Dan kun je misschien, Roga, een beetje bij Henry blijven. Dan kan ik onvoldoende naar de volgende. Ja, tweede bezwaar. Ja. Nee, ja, geen bezwaar. Het is okay. Meer. Wie ben je? Lisa. Ik werk bij het Openbaar Ministerie. Ja. En ik begrijp dat je er bezwaar tegen kunt hebben dat burgers gaan bemoeien met bepaalde vormen van opsporing. Bijvoorbeeld zo'n ondermijning vind ik inderdaad dat je ver vanaf moet blijven. Zij het dat je natuurlijk anonieme meldingen en dergelijke kunt doen. Maar zo'n iets als zakkenrollerij, we hebben hier in Amsterdam hebben we ook iemand rondlopen die op YouTube volgens mij vrij bekend is. Ja. Is volgens mij niks mis mee in die zin dat je op tijd de politie tipt en dat die vervolgens een procesverbaal opmaakt en achter diegene aangaat. Het is geen vervanging voor.
Dus ja, ja. Het is, je ziet alleen, je hebt meer deze meiden die hebben genoeg vrije tijd. Waar de politie zich met heel veel dingen bezig moet houden. En je hebt veel minder mensen die zich hier continu mee bezig kunnen houden. Ja, het klinkt een beetje toch als een oplossing van een capaciteitsprobleem. Het is puur extra. Dat wil ik echt benoemen. Het is niet een capaciteitsprobleem, het is puur extra. En als ik dan kijk van, ik ben vroeger wijkagent geweest in een wijk in Rotterdam-Zuid. En daar hadden wij bijvoorbeeld een groep hondeneigenaren die voor ons de ogen en oren ook op straat waren. En als ze wat zagen, dan melden ze dat. Dat is gewoon extra. Ja. Oh, ik ben nog niet gerustgesteld, denk ik. Hè? Nou, nee. En ik zal ook vertellen waarom. Het zijn twee jonge mensen die doen dat. En die worden daar heel goed in. En daar zit een heel groot risico in. Want er kunnen ook zakrollers zijn die het wel in de gaten hebben. En voelt de politie zich dan verantwoordelijk voor het feit dat deze jonge twee vrouwen dit overkomt? Dat vind ik het enge daarvan. Ja, en daarom hebben we ook hele duidelijke regels op een gegeven moment, toen ik met ze in contact kwam, hele duidelijke regels afgesproken, wat ze vooral wel, maar vooral ook niet moeten doen. En we zijn heel erg bezorgd om hun veiligheid. Goed, ik ben eens op zoek naar, zijn het ook mensen met principiële bezwaren? Ja, heb je een principieel bezwaar hier tegen? Echt waar? Het is misschien eng, maar en gevaarlijk, maar ja. Nou, ik zie eigenlijk liever een andere rol voor burgerparticipatie, principieel. Want hier reproduceren we eigenlijk dezelfde vertekening waarvoor de politie eigenlijk ook in het leven is geroepen, namelijk vooral straatcriminaliteit, de criminaliteit van de armen en eigenlijk het eigendom van de rijken beschermen. En ik vind eigenlijk dat we als burgers of als autonome gemeenschappen, zou ik nog liever willen zeggen, moeten zorgen dat we in onze gemeenschappen ervoor zorgen dat niemand meer hoeft te zakkenrollen. Of dat we ervoor zorgen dat er steungroepen zijn voor slachtoffers. Ja, maar zolang er zakkenrollers zijn, mogen we wel een handje helpen. Een handje helpen op onze eigen termen. En niet een verlengstuk van een apparaat dat eigenlijk sowieso al een bias tegen armoede heeft. Tegen armen eigenlijk. En dan wel binnen bepaalde kaders, niet van iedereen doet maar wat. Nee. Natuurlijk niet. Maar als u nou gezakkerold wordt, dan zegt u van leiden. Dan moeten we op zoek naar gemeenschappen waarin we iets hebben. Bijvoorbeeld mijn moeder is mediator, die heeft laatst nog een herstelrechtgesprek gehad. Met iemand die een café ruzie heeft gehad. Ja, die zoekt naar andere oplossingen eigenlijk, in plaats van aangeven. Ja, meneer. Ik zou het graag nu wat breder willen trekken. Het gaat nu over burgerparticipatie, dan specifiek over zakkenrollers. Ja. Het mooie van burgers is dat zij het belangeloos doen. En omdat zij het belangeloos doen, hebben ze ook heel veel tijd. Ja. Tijd die de politie of andere openbare hulpdiensten waarschijnlijk niet altijd hebben. Ja. In het geval van een vermissing, bijvoorbeeld de man die u aangaf van 90 jaar. Ja. Ik weet dat openbare hulpdiensten politie vaak 2-3 weken kunnen zoeken. Als de persoon nog niet gevonden is, dan moeten ze hun aandacht weer op andere zaken richten. En daar kan de burgerparticipatie dus een rol spelen om over een langere tijd mee te helpen met zoeken. Ja, dat is eigenlijk onuitputtelijk, zegt u, die capaciteit van die burger die graag wil meewerken. En de grote vraag is dat nou wel de wereld waar we naartoe willen? Maar misschien wel. Ik ben Rogier, student rechtsgeleerdheid aan de Universiteit van Amsterdam en lid van de strafrechtvereniging. Ik vind het eigenlijk een heel interessant punt wat zojuist gemaakt wordt. Maar ik zou willen vragen aan de politie en in specifiek deze meneer, wat zijn de grenzen? Want we hebben het nu over zakrollen. Zijn het straks twee tienermeisjes die zelf online datingsgesprekken gaan voeren met 40-jarige mannen en daaruit gaan besluiten dat dat misschien wel een pedoseksueel of pedofiel is? Ja, die komt ook nog langs vanavond. Maar inderdaad, het begint nu met zakrollen, breidt zich niet uit naar andere delicten. Ja, ik kan denk ik nu niet bepalen van wat is nou een feit waarvoor je het wel kan inzetten en wat niet. Ik heb nu bekeken van hoe werken deze dames en is dat veilig en blijven ze dat veilig doen? En dan zeg ik ja, maar zo'n voorbeeld als u geeft, zeg ik van nou, dat moet apart bekeken worden. Ja. Dat kan ik zo niet 1, 2, 3 jaar op zeggen. Ja, oké. Ga je naar de volgende. Mevrouw. Wat ik zelf ook een beetje eng vind, is als mensen dat vrijwillig gaan doen, wat de motieven eigenlijk zijn. Want hoe weten jullie bijvoorbeeld niet dat die meisjes iemand anders bijvoorbeeld uit het oog proberen te houden die ook zakkenrolt? En alleen degene
rapporteren die ze niet kennen bijvoorbeeld. Ja, wat zijn de waarborgen voor de echte rechtsstatelijke principes als rechtsgelijkheid? Want jullie zijn misschien wat neutraler dan tienermeisjes. Ja. Ja. De inhammen op mijn voorhoofd geven enigszins mijn leeftijd aan. En dat betekent ook dat ik een gesprek met die meiden heb gehad. En ook wel een beetje heb kunnen inschatten hoe serieus ze zijn. En, zijn door jouw zware selectie gekomen. Nou, dat sowieso. Dus nee, maar daar heb ik wel naar gekeken van, goh, zit daar geen ander motief achter? En die zit er absoluut niet achter bij deze dames. Maar het is wel een heel goed punt wat u aangeeft. Ja, maar het lijkt een beetje alsof het daardoor ook wel beperkt zal blijven. Ja, denk het wel. Ja, maar je hebt ook gezegd van, nou, we hebben eigenlijk wel meer van dat soort mensen nodig. Dus waarom zouden we niet stimuleren dat ook burgers zelf meer initiatief nemen voor burgeropsporing? Ja, uiteraard. Maar wel binnen de gestelde kaders. Ja, maar die ken die kaders helemaal niet. Nee, ik ook nog niet. En dat zal dus per stuk of per casus moeten worden gekeken. Zijn jullie daarmee bezig dan als politie? Dat je zegt, nou, in de toekomst gaan wij burgers ook voor dat soort onderwerpen. Ondermijning is gesuggereerd. Niet dat ik weet. Niet dat u weet. Zijn er andere mensen die dat weten? Ja. Sven, ik kom zo bij u, hoor. Ja. Ja, Sven Brinkhoff, strafrecht-expert van de Open Universiteit. We gaan nu langzaamaan het domein eigenlijk betreden van burgeropsporing. Wat mij betreft zijn dat dus burgers die bewijs verzamelen. Ja. Ik denk dat daar risicovolle aspecten aan zitten. Met name wat betreft betrouwbaarheid. Klopt het nou wat ze aanleveren? Kijk, bij die zakkenrols. Nou, zeggen ze, ik heb het zelf gefilmd. Ja, bij die zakkenrols geloof ik het nog wel. Ja. Maar ik bedoel, je hebt ook pedo-jagers. En je hebt ook de hele grote groep van particuliere rechercheurs. Die ook allerlei opsporingstaken eigenlijk doen. Dus dat is een ding. Komt er betrouwbare informatie uit? Ook wat kan een strafrechter daar uiteindelijk mee? Okay. En ook hoe ver gaan die opsporende burgers eigenlijk in hun manier van informatieverzameling? Qua privacy, maar ook qua gaan zij niet delicten uitlokken die er eigenlijk van tevoren helemaal niet waren geweest? Oh ja. En bedoel, zakkenrol is nog onschuldig, hè? Maar er zijn ook tal van minder onschuldige varianten die ook al wel zitten. Ik ga even bij de eerste beginnen. Jij zegt van, het materiaal wat ze aanleveren moet wel aan bepaalde voorwaarden voldoen, wil het bruikbaar zijn strafrechtproces. Dat zou je burgers over kunnen informeren, toch? Zeggen, nou, als u nou echt wil meewerken, moet u dat en dat doen. De kaders waar je het over hebt. Nou, kijk, in ieder geval moet de politie, het OM en de rechter moet heel kritisch naar dat soort informatie kijken. En ik denk niet dat je de burgers een lesje kan geven wat is betrouwbaar bewijs. Oh, voelt zich nu een beetje beledigd, of niet? Ja, precies. Ja, die manier. Ja, wat zeg je nou? De burger kan misschien wel meer. Ja, vertel eens. Ja, nou ja, goed. Nogmaals, ik vind eerlijk gezegd dat de discussie hier een totaal verkeerde kant op gaat. Want? Er wordt de hele tijd gevraagd van, ja, gaat het niet te ver, gaat het niet goed? Ik denk dat eerlijk gezegd de discussie exact andersom is. Ja. Ik denk dat we moeten zeggen, we zijn eindelijk zover dat we durven mee te helpen. Ik vind eerlijk gezegd idioot dat een burger minder in staat zou zijn om recht te handhaven dan een politie. Ja, sinds wanneer doet de politie altijd alles goed? Ja. Of de rechterlijke macht, of het Openbaar Ministerie. Ik vind overal worden fouten gemaakt. Ja. Er worden overal fouten gemaakt. Dus ik vind die discussie, de hele toon van de discussie gaat verkeerd om. We moeten niet kijken wie heeft hier een soort recht op hoe het is, hoe het heurt. Maar we moeten kijken naar hoe kunnen we elkaar aanvullen en hoe kunnen we elkaar helpen. En dat mis ik eigenlijk in dit gesprek. Maar specifiek naar een van jou, Fenn, want jij zei van, ja, nee, dat kun je niet overlaten aan burgers. Maar hier zegt iemand, waarom niet? Nou, niet per se niet overlaten, maar als je er gebruik van wil maken in een strafproces, moet je er wel altijd heel kritisch op zijn. En je hebt op zich wel gelijk. Kijk, we hebben ooit afgesproken dat we dit in handen stellen van politie, OM, rechters. Ja. Dat is gewoon een keer een afspraak geweest. Nou, daarvoor waren we ook al als burgers schoon. Ja, precies, vroeger was het anders. Ja. Misschien gaan we nu weer een beweging maken de andere kant op. Dat kan allemaal wel. Maar wel met die kanttekening van let goed op de betrouwbaarheid. Van wat voor informatie krijg je binnen? Wat zijn de motieven van die burger? Ja. En hoe wordt het verkregen? En gaat het daar niet te ver? Kijk, de politie is gebonden aan allerlei wettelijke regelingen. Ja. Wetboek van strafvordering en ga zo verder. Ja. Die opsporende burger niet. Maar ik heb als iemand horen praten over een EHBO-koffertje voor burgers die graag meehelpen in de opsporing. En zoals in dat koffertje zitten de regels waar je moet houden en de praktijk die het beste werken, dan zou je toch een heel eind kunnen komen. Als je dat koffertje zou kunnen maken. Ja, maar als de politie begrijpt een burger het ook, zegt die meneer. Nou, eigenlijk is dit het best te beantwoorden, deze vraag, van je wil niet leven in een politiestaat. Nee. Maar je wil helemaal niet leven in een amateurpolitiestaat. En daar zit mijn grootste angst. Nou, daar moeten we het even dan mee doen. U werd al een beetje opgewonden. Ja, ik kom ook bij u. Ja.
Ja, de vraag is al deels beantwoord. Ik denk dat burgers helemaal niet goed in staat zijn om het werk van politie aan te vullen of over te nemen. Juist inderdaad omdat politie gehouden is aan juridische kaders. En burgers kunnen iets doen ook vanuit een bepaalde emotionele betrokkenheid, waar vergeldingsdrang en allerlei andere vormen van bias bij komen kijken. Dus dat is mijn grootste bezwaar. We hebben straks nog even een casus over. Maar je zegt al van de grens komt snel in zicht, want de politie is wat minder emotioneel betrokken. Dat is wel een compliment dan, hè? Mevrouw. Ja, Nicole Sandé, ik ben van het Openbaar Ministerie. En die meneer zei het ook al. Kijk, een verdachte heeft gelukkig ook rechten in dit land. En dat vind ik er wel heel erg belangrijk aan. En dat is, ja, voor een burger zijn die grenzen niet altijd even duidelijk. En in zo'n land denk ik ook niet dat het fijn wonen is. Waarbij ik niet zeg dat we helemaal niks kunnen doen met burgers. Wat zou u dan wel meer willen dan we nu hebben? Uit OM-perspectief. Ja, dat vind ik nog niet zo makkelijk. Zo'n voorbeeld van dat zakkenrollen, daar kunnen we ons allemaal wat bij voorstellen. Inderdaad hebben we daar in Amsterdam ook oplossingen voor. En daar is iedereen tegen. En er zijn grote groepen die ook uit het buitenland komen om hier die zakken te rollen, zal ik maar zeggen. Dus dat moeten we zeker aanpakken. En er zijn andere goede voorbeelden als het gaat over gestolen auto's en dat soort dingen. Ik zou alleen niet willen dat de burgers zelf de prioriteiten gaan stellen. Wij moeten met elkaar als politie en justitie elke dag hele ingewikkelde keuzes maken. En ik vind het toch wel belangrijk dat we die keuzes maken ook aan de hand van de afspraken die we met elkaar maken. En dat doen we met gemeentes en met allerlei maatschappelijke instanties. En dat vind ik eigenlijk best een groot goed in de rechtsstaat. Dat je met elkaar kijkt. Hoe moet dat dan? Ja, dat vind ik heel mooi dat u dat zegt. Met elkaar. Dus ook met de burgers, hè? Misschien. Dat een heel groot deel niet wordt opgespoord. Ja. Eén tegelijk. Nou, even ter aanvulling wat mijn buurman net zei. 85% van wat de politie doet in opsporing begint aan de hand van een telefoontje of een melding of een tip of een meldmisdaad anoniem informatie, TCI. Dus waar hebben we het over? 85% van de politie doet gebeurt aan de hand van die tip. Ja. Dus joehoe, de burger speurt al op. Maar heeft het eigenlijk over? Ja. Ja, dus even ter aanvulling. Dus ja. Die discussie. Er worden allemaal hele mooie gedachten en ideeën en argumenten over wat er allemaal moet worden opgespoord. Maar vervolgens is daar is gewoon een feit. Er is absoluut geen capaciteit om alles op te sporen. Er blijft ontzettend veel liggen. Ja, het oplossingspercentage van inbraken is 10%. Ja. Met andere woorden, ja. Wat suggereert u dan, hè, als oplossing? Bellen ons helemaal de tandjes met meldingen, maar vervolgens gebeurt er niet zoveel mee. Dat is een ander verhaal. Ga even naar deze mevrouw. Ja, hallo, ik ben Petra Blankwaard van Stichting Zoek Je Mee. We zijn 5 jaar geleden eigenlijk een communicatieplatform begonnen voor in de hoop te kunnen ondersteunen bij het terugvinden van vermiste personen op social media. Dat is gestart bij de vermissing van de vermiste broertjes uit Zeist. In feite doen wij ook een eigen initiatief zonder dat de politie daarom heeft gevraagd. Maar we proberen wel de politie te helpen. Wat ik hier een beetje mis is, wij zijn heel erg voorzichtig met dingen als privacy en het overschrijden van grenzen. Je kunt ook werken zonder in dat spanningsveld te komen waar je de politie voor de voeten zou kunnen lopen. Ja, ja. Als burger kun je wel even flink op Facebook grasduinen in iemands historie, hè? Nou, maar dat doen we niet. We verifiëren vermissingen die de politie zelf, ik zou maar zeggen, gesignaleerd heeft staan. Die checken we allemaal. We krijgen natuurlijk ook vermissingen via de familie aangemeld, maar die checken we dus ook bij de politie. Okay. Dat is eigenlijk een mooie, goede samenwerking, hoor u eigenlijk zeggen. Nou ja, het gaat niet altijd even zo. Oh, wat zou u willen dan? Meestal krijgen we de persoonsgegevens natuurlijk aangereikt van de familie zelf. Alleen wij willen geen vermissingen delen die geen vermissingen zijn. Want er worden ook wel eens mensen als vermist opgegeven die niet als... die niet officieel vermist zijn en die willen we natuurlijk niet op social media delen. Maar in feite willen wij een soort extra vangnet zijn voor tips, waarvan we aanmoedigen dat die door aan de politie worden doorgegeven. Dus feitelijk doen wij niet aan opsporing. Nee. Wij proberen het de extra ogen en oren te zijn op social media. Ja, precies. Zoals die al jaren zijn eigenlijk. Even kijken, zag ik nog een hand hier? Ja. Ik kom zo nog een keertje bij je. Meneer Wiegand. Ja, mijn naam is Charles Wiegand, werk ook voor het Openbaar Ministerie. En ik geloof dat ik het er heel erg eens ben, hè, met die meneer als hij zegt van nou, we moeten wel oppassen dat die burgers niet een soort semi-politiestaat van maken.
Tegelijkertijd heb ik ook wel de behoefte om het voor ze op te nemen. Want Bellingcat doet wel hele mooie dingen als het gaat over MH17. En ik waag te betwijfelen of dat de politie dat beter kan dan die burgers. Als ik heel eerlijk ben, ben ik nog wel onder de indruk van wat daar gebeurt. En hoe ze dat doen en hoe transparant ze daarover zijn. Dus dat vind ik ook weer hele goede voorbeelden van hoe burgers juist heel erg kunnen bijdragen. Ja. Dan kom je eigenlijk op de vraag, zijn er zaken die de politie niet kan, maar die de verzamelde kennis van burgers, zeg maar ook experts op allerlei vlak, wel samen kunnen bieden? Waar ben je jaloers op? Wat jullie niet kunnen en burgers wel, waar je ze graag voor zou inschakelen? Nou ja, ik kan eigenlijk natuurlijk alleen maar praten over dat zakkenrollersverhaal. Ja, ja, precies. Heb je een collega op dat vlak? Er komt iemand. Ja, Arnoud. Ga even rustig zitten ook, want ik ben echt een boegbeeld voor de politie, hoor. Ja. Stel je even voor, ja. Nee, ik ben Arnoud de Vries van TNO en ja, ik doe onderzoek naar burgeropsporing. Kijk onder andere mee in het werk van Bellingcat al een aantal jaar. En het is overigens geen bewijs wat ze aanleveren. Het is in ieder geval informatie, want je kunt als burger iets niet forensisch veiligstellen. Dus dat is ook een juridisch dingetje. Maar wat bijvoorbeeld een enorme kracht was van hen, zij waren er als eerste bij, online. Zij hebben selfies veilig kunnen stellen. En toen was de politieopsporing nog niet eens begonnen. Dat geldt ook bij een vermissing. Ik ben buurt-WhatsApp-groepbeheerder. Als bij ons een kind kwijt is, gaan wij zoeken. Ik hoef het geen opsporing te noemen, maar noem het maar speurwerk. We zijn al lang begonnen met de buurt. En vragen dan eigenlijk aan de politie, doe je mee? Ja. En heb je wel eens het idee van, nou, dan vragen we het, maar dan zeggen ze, ja, nee, sorry, je moet nu ook het zelf afmaken. Dat komt, dat klopt. De politie heeft af en toe zijn prioriteit en die maakt afwegingen. Ja, en soms sta je er als burger alleen voor of kan je je buurt inschakelen. Dan kom ik toch terug op wat mevrouw zei. Van, ja, kijk, wij stellen de prioriteit als politie en OM. Maar volgens mij zijn er toch ook experimenten in het land waar burgers betrokken zijn bij het stellen van de prioriteiten voor de politie en OM. Klopt dat? Die zijn er, ja. Waar gebeurt het onder andere? Nou, dat is op een aantal plekken. Ik bedoel, het OM toetst sowieso ook het strafrecht bij burgers. Hè, om te kijken wat de strafmaat, wat burgers daarvan vinden, om de feeling ook te houden. En ook bij de politie, als het gaat om verkeerscontroles, zijn er buurten waar burgers zelf kunnen aangeven, doe hier nou die controles, want hier is de overlast. Daar zijn allerlei voorbeelden van. Ja. Vind je dat een wenselijke ontwikkeling? Nou, ik vind het in ieder geval mooi dat burgers betrokken zijn bij de veiligheid en dat ook voor een deel zelf organiseren, want de politie kan niet overal zijn. Het is ook echt goed aanvullen van de capaciteiten van de politie eigenlijk, waar de burgers... En de competenties. Want wat Bellingcat doet, zie ik niet elke regisseur doen, helaas. Dus dat moet nog wat groeien. Ja, precies. Nou hebben we ook nog even een klein voorbeeld van een hele grote vermissing. Althans, die is klein begonnen, groot geworden. Anne Faber. Nou, de vader was geloof ik, of de oom was heel erg deskundig in communicatie. Heeft de media ingeschakeld en binnen no time waren daar honderden mensen bij betrokken. Nou, dat heeft heel veel prioriteitsverschuivingen bij de politie volgens mij veroorzaakt op dat moment. Ja, nu moeten we ook. Er zijn ook voorbeelden. Je zegt, ja, je bent asielzoeker en er is ook iets met je gebeurd. Maar er is geen burger die eigenlijk opstaat en zegt, zullen we hier eens eventjes achteraan gaan? En hoe krijgen we dat nou recht? Want het gaat wel hier over rechtsgelijkheid. Hè? Ik ga even naar de jonge mensen. Je studeert ook rechten? Ja, zie je wel. Dat is een probleem wat jullie moeten oplossen in de toekomst. Of zie je geen probleem? Zeg je, nou, prioriteit is prioriteit. Wat de burgers belangrijk vinden, vinden ze belangrijk. Wat ze niet belangrijk vinden, jammer. Nee, dat heb ik niet, maar ik heb zo nu niet een oplossing. Nee. Het is ook niet zo makkelijk natuurlijk. Heb je er wel eens over nagedacht? Ja, ik heb er wel zeker over nagedacht. En ik denk dat het nu op dit moment inderdaad heel moeilijk is om er direct een oplossing voor te geven. Maar ik denk zeker in zaken Anne Faber dat het mee heeft geholpen natuurlijk dat... er door heel veel mensen, veel vrienden, als iemand midden veel netwerken zit, dat het net wat makkelijker gaat dan iemand die... Nou... Dan komt het dan op je mobilisatiekracht als burger eigenlijk. Ja. Heb je erover nagedacht, Sven? Dan moet je ook zorgen baren. Of vind je het niet zo kwalijk? Ja, ik zat erover na te denken. En kijk, de politie, je hebt natuurlijk haaldelicten en brengdelicten. Hè? Dus de burger zorgt eigenlijk voor allerlei brengdelicten. Dus die doen aangifte en die melden en die worden informant bij het TCI. Maar ik denk dat je daarnaast ook altijd als politie, en dat gebeurt natuurlijk ook veel, heel proactief bezig bent om delicten te gaan ophalen. Bijvoorbeeld een transport cocaïne wat binnenkomt in Rotterdam, daar wordt geen aangifte over gedaan. Dus om ook een beetje te reageren op daarachter. Tuurlijk, je hebt de burger nodig als brenger van informatie, zonder dat, maar dat is altijd. Hè? Maar daarnaast heb je ook een eigen taak als politie om ook te kijken welke dingen mis ik en waar moet ik zelf heel actief in zijn om informatie te halen. En een punt wat we misschien daar nog gaan bespreken. Die burger als brenger van informatie, hartstikke belangrijk. Maar daarna heb je als het ware filters nodig van de politie, OM en rechter. Die gaan kijken, oké, wat klopt hier nou van?
En wat gaan we er nou eigenlijk aan doen? Is iemand ook echt schuldig? En die filters die ga je misschien verliezen als je de burger steeds meer macht geeft op dit punt. Ik heb een vraag gesteld. Ik heb helemaal niet het idee dat ik een antwoord kreeg eigenlijk. Want het gaat nou net om die gevallen waar al in een hele vroege fase eigenlijk iemand niet kan rekenen op de steun van medeburgers, terwijl het toch wel een heftig situatie is geweest. Terwijl anderen die even heel slim in een netwerk competenties kunnen aanboren, heel snel de zaken ook op de politieagenda kunnen krijgen. Om dan wel een antwoord op jouw vraag te geven. Daar is dus die taak van die professionele politie, die er wel ook die dan niet die oom heeft die goed is in communicatie, die dan ook die zaken oppakt. Zou het dan mogelijk zijn dat op een gegeven moment de politie zegt, ja, dat is leuk hoor, die mediaactie, maar wij doen even niet mee. Want dan krijg je natuurlijk wel enorme hetsen. De krant zit er bovenop. Bart de Koning is hier toch ook? Waar ben je, Bart? Media, ja. Je speelt ook een rol daarin, toch? In het een beetje oppimpen van, nou, oppimpen is niet net woord. Het uitvergroten, laat ik het zo maar even noemen, van de vermissing bijvoorbeeld. Waardoor ineens heel veel gemobiliseerd wordt, tot en met de politie toe. Nou ja, ik wil je feestje niet verpesten, maar ik zit bij de correspondent. Dus wij zijn de nuance zelf. Laat maar horen dan. Hier had je de Telegraaf voor uit moeten nodig. Maar het is natuurlijk wel zo. Maar je kent de jongens. Het is natuurlijk wel zo dat je inderdaad door media-aandacht prioriteiten kan verschuiven. En dan zul je inderdaad, als je inderdaad goed genetwerkt bent, dan gaan ze harder lopen dan voor mensen aan de onderkant van de samenleving. Ja, en dat is natuurlijk sowieso een groot risico. Met deze dingen, dat inderdaad. Kun je de media dan niet de schuld van geven, maar kan de politie dan tegen zeggen van, nou ja, sorry hoor, dat is leuk, maar dat is een hele grote media-hype, maar doen we even niet aan mee. Nou, de politie zegt geloof ik tegen 95% van de misdrijven, daar gaan we niks mee doen. Dus wat dat betreft, als je kijkt naar de opheldingspercentages. Nou, een sneer is dit gewoon. Het is helemaal geen sneer, dat zijn geworden. Die cijfers zijn vrij dramatisch. Ja. Van iedere 100 misdrijven in Nederland worden er uiteindelijk geloof ik 2 komen er bij de rechter. Daar heeft de rekenkamer gewoon uitgerekend. Ja. Dus we zeggen al tegen 98% nee. Dus dat is niet zo moeilijk. Gaat burgeropsporing daar misschien verandering in brengen in de toekomst? Nou ja, misschien dat het dan ietsje omhoog gaat. Maar uiteindelijk moet je toch langs een rechter. En die gaat toch eisen stellen. Dus, ja. Een recent puntje. We hebben natuurlijk deze week gehad in Drenthe dat de politie is gaan graven. Omdat daar misschien een meisje die lang geleden vermist is geraakt, dat die daar zou liggen. En we hebben het natuurlijk nu over dat de participatie van burgers maakt dat de politie een breder netwerk heeft. Hè. Dus de schaarse capaciteit die zij hebben, dat die eigenlijk wordt vergroot. Maar nu zou je kunnen constateren, ja, nu wordt er dus capaciteit ingezet omdat burgers daar denken dat daar iets ligt. Maar dat blijkt, vooralsnog blijkt dat niet te kloppen. Dus de capaciteit kan daar ook door verloren gaan. Doordat een bepaald iets heel veel aandacht krijgt wat het eigenlijk niet verdient. Toch is daar ook in Drenthe de politie bezweken, oké, daar gaan we. Dat snap je ook, want je wil niet het risico nemen dat daar toch iemand ligt. Maar het kost je dus capaciteit. Burgeropsporing kan ook capaciteit kosten. Dat is eigenlijk Ja, en wie heeft dan die verantwoordelijkheid om daar een beetje de balans in te vinden? Ja. Ja, stel je voor. Ja. Mijn naam is Jair Schalkwijk, ik ben van Controle Alt-Delete. Wij zijn een onafhankelijke organisatie die zich inzet voor eerlijke en effectieve politiecontroles. En ik denk dat het goed is om te duiden wat je noemt eigenlijk hier. Er was een onderzoek van Brandpunt Plus. En daaruit bleek dat vermissingen van witte personen 2 keer zo vaak op Facebook werden gedeeld. En 5 keer zo vaak op Twitter als vermissingen van mensen die niet wit waren. En dat is een enorm verschil. En wat je daarmee ziet is dus dat de mensen van kleur die vermist zijn eigenlijk al meteen 1-0 of 2-0 achterstaan. Of 5-0. Ten opzichte van witte mensen die vermist worden. En de vraag is eigenlijk, hoe kan de politie waarborgen inbouwen om ervoor te zorgen dat ze die bias overnemen eigenlijk in de vraag waar ze prioriteit op inzetten? Wat zeg je? Kan niet? Ik herken dat Ja. Wij zijn inderdaad ook betrokken geweest of geïnterviewd in ieder geval over dat onderzoek. En wij merken dat zelf ook, dat vermissingen van mensen die er niet westers uitzien, even los of ze welke nationaliteit ze hebben, die minder goed gedeeld worden. Maar dat wil niet zeggen dat de politie diezelfde ervaringen heeft natuurlijk. Want de politie geeft dan elke vermissing, ongeacht hoe iemand eruit ziet, geeft gewoon de goede aandacht. Die zorg heb jij niet, die zorg heeft Control Alt Delete wel. Kent ook wel het feit volgens mij. Daar was bijvoorbeeld wel kritiek over bij de vermissing van bijvoorbeeld Orlando Boldewijn. Was er wel de kritiek dat er te weinig prioriteit op werd gezet. Terwijl duidelijk was dat bij de vermissing van Anne Faber daar wel heel veel prioriteit voor was. Dus die discussie is er wel degelijk ook richting de politie. Ja. Oké, maar je vraag was richting politie. Welke waarborgen kun je nou hebben om te voorkomen dat toch bepaalde mensen nadeel hebben? Wie heeft daar een antwoord op?
Meneer Van der Maro, ja. Twee verschillen. U schetst een digitale deling. Dat is iets wat de burgerij doet. En ik hoor ook iemand in de zaal zeggen dat wij elke vermissing, dat we niet eerst naar de kleur gaan kijken natuurlijk. We nemen gewoon elke vermissing in behandeling. En even, u zei dat, dankjewel. Wij nemen elke vermissing serieus. En in een oude situatie was dat nog van, nou weet je, we kijken de eerste 24 uur aan. Nou, daar hebben we een aantal jaar geleden een lesje mee geleerd. Dus een vermissing wordt direct in behandeling genomen. Ongeacht leeftijd, kleur, geslacht of welke voorkeur dan ook. Dat is het uitgangspunt. Nog even een aanvulling, ja? Ik snap op zich de vergelijking tussen de vermissing van Orlando en die van Anne Faber. Maar je pakt nu twee willekeurige vermissingen met een totale andere achtergrond. En als ik dan bijvoorbeeld de vermissing neem van Sumira uit Den Haag. Daar heeft social media echt helemaal mee volgestaan. Dus ik vind niet helemaal fair wat hier vergelijkt. Je kunt het per geval ook bekijken en dan zie je alweer meer nuances. Ja. Oké. Okay. Dit was de derde ronde. Zijn er nog mensen met een vraag of opmerking over juist die opsporing op initiatief ook van burgers? Oké, okay, dan gaan we naar de volgende. En die zegt, ja, we kunnen wel opsporen als burgers, maar we kunnen ook nog wel wat meer doen dan dat hoor, als het gaat om de veiligheid in onze samenleving. Dat begint met een video. Hey jongens, welkom bij Is Betrapt. Zoals jullie weten, wij leggen er wekelijks een pedofiel in. Dat betekent dat wij een afspraak met hem laten maken via een jongen van 15, genaamd Job. Deze keer is Pieter de pedofiel in Apeldoorn die zich graag aandringt op de jongen van 15. We gaan weer even een pedo erin leggen. Dit keer wil ik hem weer goed laten schrikken. Sowieso ervoor zorgen dat hij dit zeker niet nog een keer doet. Hij loopt hier. Mooi. Ik ga hem ondertussen even onbekend bellen. Ik hang gewoon op ondertussen. Ik wil gewoon even kijken dat hij naar zijn telefoon grijpt. Ik ga hem nu bellen. Ik denk het wel, zoals jullie zien. Hier op de telefoon, hij gaat nu over. En ja, zoom maar in. En ik heb opgehangen, maar hij pakt hem wel. Dus dan weten jullie ook, dit is hem echt jongens. Lekker. Ik heb hem klem gereden. Wat moet je doen? Oh, nee, wacht. Ik had er zoveel moeten. Ja? Nee, dat weet ik ook al, maar ik wou gewoon even. Wat wil je? Nee, gewoon, hij zegt van. Hey, zie je, weet je. Ik had er wel zo'n vermoeden dat hij zo gaat. Ja, laat even de sigaret ook zien dat je zo hebt gehaald. Dan weet ik ook echt dat jij het bent. Dildo's. Ja, de dildo's ook graag. Mogen ze ook zien, gelijk. Want dit is niet een bedoeling hè, van een jongen van 15. Alleen een sigaretje roken was het ook niet. Nee, weet ik ook. En waarom doe je dit? Ik wil wel zien. Want zoals je ziet, hierachter hebben we ook al een camera. We zijn hier al echt een hele poos mee bezig. En dit kan gewoon niet. Dus laat alles maar even zien. Dildootje. Even beter ook alsjeblieft. Voor een 15-jarig kind, hè? Ja, weet ik. Dit kan niet. Ja, ik moet doen, echt niet. Dit kan echt niet. En je gaat ook hulp zoeken. Wij gaan contact met je opnemen. En ik wil eigenlijk gewoon dat je zelf de politie ook belt nu. Ja, ik denk dat de plek ook kan doen. Ik wil even, even nadenken. Ik heb wat spijt ervan. Ja, heel erg spijt. Ik had het niet moeten doen. Ik dat is te laat. Ja, weet ik. Ik ga dit nooit meer doen. Ik voel me onderdag. Ik wil gewoon 120 wat afgespreken. Dat lijkt me ook. Echt. En ik hoop echt dat ik je hierbij geholpen heb. Dat je er ook echt goed van geschrokken bent en het gewoon niet nog een keer doet. Zeg één keer voor ons dan, abonneer het kanaal Betrapt. Duim omhoog. Ja, de vraag is, gaat het nou echt te ver? Ja, gaat te ver. Gaat volgens u ook te ver? Zeker te ver, want? Wacht eventjes. Is jacht maken op mensen? Ja. Dag, mijn naam is Fons Gessel. Ik vind dit echt jacht maken. Dit is eeuwen terug, pek en veer, de stadspoort uit. Ja, maar er wordt wel een misstand. Ja, dat weet je helemaal niet. Want het is volgens mij te meerdere eer en glorie van die jongens zelf. En als ze iets anders zouden kunnen vinden, zouden ze dat doen. Maar, dat is interessant. Echt verschrikkelijk. U neemt eigenlijk de motieven van deze mensen, trekt u in twijfel? Zeker. Ja. Ja, want nog even voor de camera. Hè.
Ja. Dat is eigenlijk misschien nog wel reclameinkomsten bij. Ja, ja, precies. Ze verdienen mystiek is genoeg. Zijn de mensen zeggen, nou, ik heb toch wat minder moeite daarmee? Ja, dat weet u, ja. Ik heb eerlijk gezegd liever dat die jongens achter mensen aan zitten die middenjarige kinderen groomen, dan dat ze achter mijn dochter aan zitten. Want dat is natuurlijk wel gewoon de realiteit. Er is ontzettend veel seksueel misbruik en uitbuiting van kinderen. Ik heb daar ook jaren daartegenaan gewerkt, ja, om dat te voorkomen, kinderen te beschermen. Dus ik ken die realiteit ook. En ja, dat zo iemand dan inderdaad nu geblurred. Ik vind het eerlijk gezegd ontzettend netjes gedaan. In Engeland komt dit gewoon, kom je gewoon op tv. Hè? Dat is gewoon BBC, daar word je gewoon uitgezonden. Om nog maar te zwijgen van hoe het in de Verenigde Staten gaat. Daar is Nightline is daar groot mee geworden. Binnen de grenzen die in acht genomen zijn, zegt u van nou doen ze nog het best aardig. Waarom zou de politie hier niet mee samenwerken? Want zij zeggen, we kunnen niet rekenen. Eerst even naar de politie, ik kom zo bij jullie. Ja. Alsjeblieft, zeggen ze. Nou, ik doe even niet namens de politie reageren. Ik wil wel een persoonlijke reactie geven. Ik vind het filmpje heel gelikt. Ik ga met die meneer mee. Het ziet er allemaal duimpjes uit. De muziek alsof de film van het jaar gaat beginnen. Ja, mijn persoonlijke kant zegt wel. Als je daar één beschadigd leven op die manier mee kan voorkomen. Ja, geweldige. Ja, dat is de andere kant, ja. Wat heeft die man gedaan? Zeg het maar. Oh. Eén moment. Grooming. Erin te horen. Grooming is uitlokken van seksuele handelingen van minderjarigen. Wat heeft hij gedaan? Kom zo bij. Dus. Hoe bedoel je? Ja. Jij zegt dus, ik heb niet het vertrouwen dat dit goed in scène is gezet. Ja, nee, dit is twee dingen hierover. Eigenlijk ben je hierom zo blij dat we een normale politie hebben, want die mogen dit niet, want dit gaat richting uitlokkingen, dus strafbare feiten creëren. Bovendien, dit gaat er naartoe, even los. Het is een internationaal project waarin met een digitaal meisje in Filipijnen hele netwerken zijn opgerold. Dus, excuse me, waar heb je het dan over? Dus dat gebeurt al, hè? De politie doet dat al, die lokt dat al uit. Oké, ik hoor jou zeggen, de politie gebruikt ook wel eens dit soort techniek. In Filipijnen zijn er met een VR-meisje daders uitgelokt om met haar afspraken te maken, ja. Grooming. En het is ingezet door Interpol, internationale politie, dus je punt klopt niet. Oké, dat is interessant. Dat is een bekende techniek. Kijk, nu wordt het leuk als mensen dat gaan zeggen. Kijk, in Nederland is de harde grens. Je mag iemand niet brengen tot een delict wat hij van tevoren niet in zijn hoofd had. Daar moet je dus, in Nederland ja. Dus daar moet je even over, daar moet je die zaak goed gaan bekijken. Bovendien moet je dit, dus daarom is het fijn dat je de politie hebt die ook aan die regel zich houdt. Deze jongens houden zich daar niet aan. Bovendien, als dit dan later een strafzaak wordt, werkt het ook vervuilend. Want een advocaat kan daar heel erg op gaan inzoomen dat hier is uitgelokt. En als de rechter dat accepteert, gaat die strafzaak over de kop. Dus dat is nog een tweede reden waarom je dit niet zo zou willen. Als je al gaat pedojagen, laat het dan doen door professionals die ook de grenzen kennen wat mag. Ja. Je wil alles naar de rechtbank hebben. Hij is geen student trouwens. Ja, maar in ieder geval vanuit het strafrecht. Maar je wil alles naar het strafrecht hebben. Maar het is maar de vraag of dat de oplossing is. Het kan best zijn dat dit filmpje voor de betrokken man al voldoende aanleiding is om te zeggen van hier stop ik mee, dit ga ik nooit weer doen. Ja, buiten strafrecht om wordt deze man toch geholpen, wellicht op hem. Zeggen ze ook aan het eind, hè? Ja. Je lost voor een deel, je lost mogelijk een probleem op zonder het strafrecht. Hè? We hoeven niet, binnen het strafrecht werd al gezegd door de man van de reporter. Er komt maar een heel klein percentage in dat, bij die rechter. Ja. Een heel groot gedeelte komt daar niet eens. Dit zou misschien toch een oplossing kunnen zijn. Voor mij wilt u ook reageren, of niet? Nee. Hier wil. Die gaan we even niet straks, ja. Oh. Oké. Okay. Ja. Ik heb OM, dames, hier vooraan. Ik heb u een tijdje nog niet gehoord. Hoe zitten jullie in deze casus?
Ik probeer wat genuanceerd in te zitten. Ja. Ik heb er wel moeite mee, inderdaad. Dat jongens die niet weten hoe het strafrecht in elkaar zit, zich hiermee gaan bemoeien. Ik denk inderdaad dat een casus in Nederland vergelijken met de Filipijnen een beetje de plank mislaat. Even terug in Nederland. Die jongens die willen echt een misstand aan de orde stellen. Hoe zou je ze dan kunnen helpen, zodat toch wel, want we vinden het allemaal kwalijk wat er gebeurt, op een goede manier bestreden wordt? Want we kunnen als burgers en politie en NOM misschien samen optrekken. Daar gaat het vanavond over. Hoe zou je het dan anders kunnen? Volgens mij bent u op de hoogte van de bezuinigingen. Ik zou zeggen, laten we hier allemaal een oproep doen om meer geld vrij te stellen voor cybercrime. Wacht eventjes. Nee, maar wij, net gezegd, wij kosten niet zoveel. Je kunt ons gewoon gebruiken. Ik weet niet wat het beroep is van de meneer daarachter. Maar iedereen heeft volgens mij zijn eigen fulltime baan. Dus ik denk wel dat je heel erg moet uitkijken om je te gaan mengen in een beroep waar je eigenlijk niet geleerd in bent. Oh, dat is het argument weer, ja. Ja, sorry, ik ben echt niet gekwalificeerd. Het gaat niet lukken. Nee. Ik vind het tenenkrommend dat je als argument. Politie en Openbaar Ministerie meent dat je dan een soort recht heb op hoe je de waarheid vindt. Want daar gaat het om. Het gaat over waarheidsvinding. En ik denk dat je inderdaad heel goed te trainen bent. En ik denk dat de kaders ook niet zo vreselijk ingewikkeld zijn. Die zijn ook heel goed te vertalen naar lekentaal. Hoef je allemaal niet ingewikkelde wetboeken voor te maken. En ik denk dat je gewoon blij moet zijn dat er mensen daadwerkelijk willen helpen. Want dat is wel... Maar die hobbel die u schetst, die hebben we nog niet genomen. Hè? Dat het misschien wat eenvoudiger is. Eerst Arnoud, dat komt bij jou. Ja. Ik wil even... Dit is een voorbeeld wat duidelijk over de scheef gaat. Laat daar geen twijfel over zijn. En ook de motieven zijn benoemd. Maar er zijn ook... Ik volg heel veel pedojagergroepen. Laat ik een voorbeeld nemen van twee ouders wiens dochter is gegroomd. Die heeft een hele vervelende situatie meegemaakt. Die waren niet eens zo ontevreden over hoe de politie die zaak heeft opgepakt. Maar ze zijn zich kapot geschrokken van de omvang van de zedenafdeling van de recherche. Ze zeiden, gaan jullie hier het internet mee veilig maken? Forget it. Dat gaat nooit lukken. Hoeveel geld je er ook bij stopt. Dus die motieven van die burgers zijn heel legitiem. En deze ouders, die moeder, is inderdaad aan het chatten. Heeft aan een dochter gevraagd, mag ik jouw foto gebruiken? Nou, in Nederland is dat niet toegestaan, maar in Engeland hebben deze vader en moeder, die vader doet de administratie met de politie, tientallen zaken succesvol opgelost. En nee, zij maken geen YouTube-filmpjes om mensen te nemen en shamen. Want daar hebben inderdaad pedofielen of verdachten zelfmoord om gepleegd. Dat wil je niet op je geweten hebben. Maar die doen het heel netjes. Zeg je nou dat binnen de Nederlandse kaders er ook meer mogelijk is? Of moeten we de Nederlandse kaders een beetje gaan oprekken om ook ons meer in staat te stellen om hier een bijdrage te leveren als burgers? Nou ja, de vraag is heel legitiem van, is er wel wat aan de hand? Heb je wel gepraat met een minderjarige? Want dit was misschien de moeder of de vader of wie dan ook. En of zelfs een robot. Die discussie moet wel gevoerd worden in Nederland. Want anders kom je niet verder. Het internet gaan we op deze manier niet veilig krijgen. Dat is wel duidelijk. Ik heb hier ook een reactie. Ja. Maar is er bekend of dat de politie met die jongens van het programma gesproken heeft? Ik heb zelf twee kinderen, 11 en, of 12 en 13. En ik kijk hier in de zaal naar de gemiddelde leeftijd, die zal 35 zijn, 40. Maar dit is de toekomst, of dit is er al. Volgens mij moet de politie naar die jongens toe, met die jongens een YouTube-filmpje maken, scholen bezoeken en het hele verhaal van grooming uitleggen. Ja. Want kijk, die pedo, die is ziek, maar die is wel uit de anonimiteit gehaald. Ja. Dat is net als wat die meneer zegt. Waarom moet de pers naar de strafrechter? Die meneer moet niet naar de strafrechter, die moet naar een kliniek, die moet geholpen worden. Want die heeft gewoon een probleem tussen zijn oren. Al, ja, precies. Maar u zegt, sla de handen in één. Jongens, nou niet, dat is de toekomst, het is 2018, dus YouTube, dat is het. En dat zijn allemaal gasten. Kijk, mijn kinderen, ongetwijfeld kennen ze die namen van die jongens. Ik ken heel dat YouTube-kanaal niet. Nee. Maar die zitten dat ook te kijken, die zijn 12, 13. Ja. Dat is de doelgroep van het grooming. Precies, nu kent u het hoofd trouwens. Ja, Harry, ik zie toch na de tienermeisjes een nieuwe doelgroep. Ja. Maar wat zorg over maak, is dat hier eigenlijk een beetje gebeurt dat er voor eigen rechter wordt gespeeld. Want eigenlijk wordt deze meneer al gewoon... even over de casus zelf, daar zeg ik niks over, maar het gaat even over wat hier gebeurt. Maar stel nou eens dat deze meneer een zwarte band karateka is en die drie jongens helemaal in elkaar puist. Wat gaan we dan zeggen? Nee, oké. Die snap ik. Maar die meneer stelt een andere vraag. Waarom gaan we niet in gesprek met die jongens om te kijken van oké, we snappen dat jullie dit probleem willen aanpakken, maar dit is niet de manier. We gaan het op een betere manier doen zodat jullie net zo goed worden als die tienermeisjes van mij in Rotterdam.
Ja, en ik sloeg ook wel aan op die meneer dat hij zegt van nou, we moeten misschien een aantal voorlichtingsfilmpjes maken en naar de scholen toe gaan om voorlichting te geven. En daar zouden ze heel goed voor kunnen inzetten. Ja. Dan krijg je de jongens toch een energie kwijt. Ik zie u ook knikken. U zegt nou, dan moeten we positief gebruik maken van de jongens. Ja, ik denk het wel. Nee, ik sluit me aan bij het verhaal. Knik ja. Ik denk voorlichting, daar red je het wel mee. Ja. Maar daar ben je ook nog niet alleen. Maar ik geloof daar wel in, ja. Dat zijn natuurlijk wel heel gemotiveerde jongeren. Dus ja, daar moet jij gebruik van maken als politie. Ja. Ja, ik vind het toch wel een beetje vervelend. Ten eerste schaamteloos trouwens om te zeggen dat het makkelijk is om casus op te lossen en compleet voorbij te gaan aan de macht van het OM of de politie. En waar ze... De macht, zeg je dat dan? Nou ja, waar men voor gestudeerd heeft, hè. Dat duurt meer dan een filmpje maken. Alleen deze jongens, YouTube is een generatie waar we nu kijken naar likes en views en weet ik veel wat. En deze jongens zijn echt niet bezig met vrede en veiligheid waarborgen, absoluut niet. Zou ze het kunnen leren? Om het punt eerst af te maken, het gaat bij deze jongen puur om de views die ze krijgen. En dat ze dan vervolgens in de auto zeggen een pedootje vangen en zo. Ja, sorry, dat is echt... Maar eigenlijk zeg je dus, die schrijf ik af. Aan deze categorie hebben we helemaal niks. Nee, ik sluit me aan bij eigenlijk wat net gezegd is. Probeer samen een filmpje te maken en te kijken naar wat eventueel kan. Wat kan gebeuren, help elkaar. Maar ga niet als een tiener beginnen met mensen voor de camera laten zeggen dat ze naar de politie gaan en zoiets dergelijks. Maar ze zijn frustreerd over het feit dat de politie zo weinig doet. Hè? Dat stond ook in het filmpje. Ik vind zeg maar dat dit met het filmpje dat een beetje de integriteit eigenlijk ontbreekt. En de politie is volgens mij al heel goed bezig, want er bestaat de politievlogger Jan Willem. En u heeft kinderen van rondom de 12, dus vlogger Enzo Knol komt waarschijnlijk bekend voor. En die heeft ook samengewerkt met Jan Willem. Dus zeg maar zo komt er al heel veel bekendheid bij de jeugd. Dus ik denk dat we ook gewoon veel meer op, zeker over grooming zeg maar, gewoon meiden moeten informeren. En dat daar een kans ligt en niet dat we meer... dit soort achterlijke, naar mijn idee, filmpjes gaan maken. Ja, dat is het belang wat hier wordt onderschreven. Dit soort filmpjes willen we niet, maar wat we dan wel willen... Dat bestaat al, want er werd net gezegd dat de politie dat niet doet. Maar het wordt wel gedaan. Er bestaat al zo'n YouTube-kanaal. Ik weet niet of we daar de heil in moeten zoeken. Überhaupt. Ja, oké, helder. Mevrouw. Ja, ik zou willen zeggen uitbreiden, dit soort dingen. Ik vind het ongelukkig inderdaad dat het op YouTube wordt gezet, dat het like gedreven is inderdaad. Maar in principe burgerinitiatieven en opsporen, ik denk dat burgers of in collectieven, in wijkcollectieven dat heel goed zouden kunnen, mits, met een heleboel mitsen en maren, de goede afspraken worden gemaakt die equivalent zijn aan rechtsstatelijke beginselen, verdachten zijn, je bent niet schuldig tot het tegendeel is bewezen. En ik heb zelf een tijd in een Atheense wijk gezeten in Exargia, waar geen politie kwam tot voor kort. Ik voelde me daar als vrouw veiliger dan buiten die wijkgrenzen, waar de hele tijd politie was. Omdat er heel veel actie is geweest tegen seksueel geweld op straat. Er wordt de orde gehandhaafd daar door mensen zelf. En het kan werken. En iedere week is er een bijeenkomst, een wijkraadbijeenkomst, waarin ook wordt geëvalueerd. Hebben we goed gehandeld? Hebben we verkeerd gehandeld? En ook wordt gekeken naar de eigen racistische biases. Er wonen een hoop vluchtelingen in de wijk, die doen ook mee. Dus... Is de rechtsstaat van de toekomst daar? Nou, in het klein? Nou, of een anti-rechtsstaat, maar wel heel democratisch. Het is geen politie en OM eigenlijk, dat je kunt zonder. Ja, dus ik zou eigenlijk de dichotomie willen uitdagen van of we hebben een burgerrechtsstaat of we hebben een politiële justitierechtsstaat. Interessant, hè? Ja. Valt daar met jou over te praten, Sven? Ja. We hebben een burgerrechtsstaat of we hebben een rechtsstaat met politie en OM? Dat is een goeie, ja. Dus in jouw visie gaan we dan afspraken maken met burgers dat zij ook weten wat verdachtebegrip is, coutie en zo. Dat lijkt me heel moeilijk te doen. En ook als dan de burger over de scheef gaat, wie gaat ze dan terugfluiten? Kijk, de politie kun je terugfluiten via het OM, via de rechter. Maar de burger laat zich niet terugfluiten. Ja, je kan hem misschien zelfstandig vervolgen dan, omdat hij te ver is gegaan. Maar dus die burger laat zich veel moeilijk in een afkaderen. Dat is mijn idee. Oké, burgers luisteren niet naar burgers. Ik weet niet of ik het daarmee eens ben, maar ik ben maar de gespreksleider. Ja, die wijkraad is daar een hele goede tool voor eigenlijk. En ook in die wijk waar ik was, door die wijkraad, ons kent ons... Dus er zit een hele sterke sociale controlefunctie ook. Van als jij over de scheef gaat, dan kijkt ook iedereen jou aan erop. En dan moet jij je ook verantwoorden. En dat is dus ook het voordeel. Van iedereen is verantwoordelijk voor het eigen gedrag. Er is geen bevelcultuur.
Ik hoor ze in Den Haag wel eens praten of dat de ideale buurt is. Waar we elkaar aanspreken, waar normale sociale controle is. En waar we dingen zelf oplossen. Helemaal in de geest van de burgerparticipatie. Zo insteekt, ja. Maar gaat dat op buurtniveau zal dat zo werken. Maar ja, we zijn met 17 miljoen Nederlanders. Gaat dat overal zo werken? Ik weet het niet. Jij weet het niet. Nee, het is een prikkelende gedachte. Wil je nog iets toevoegen, jij hier? Anders gaan we naar de volgende ronde. Ja. Nou, het is misschien wel goed om, zeg maar, vanuit Controle Atelier. Wij krijgen heel veel klachten binnen over etnisch profileren en buitenproportioneel politiegeweld. En het is niet onze ervaring dat het goed mogelijk is om de politie ter verantwoording te roepen als ze over de schreef gaan. Dat is niet helemaal thema vanavond, maar het is goed dat je het noemt. Nou, ja. Het uitgangspunt in de discussie is dat de politie neutraler zou zijn of beter is in fouten herstellen dan burgers. En ik heb ook bij de politie zien we dat heel vaak misgaat. Het is wel goed om dat even aan te tekenen. Ja. Oké, okay. Dank voor deze aantekening. We gaan naar de laatste ronde. Want de laatste ronde is er eentje die zegt, ja, we beginnen met de video. Als je het goed vindt, Arnold. Ja, in de toekomst is er zoveel technologie en andere mogelijkheden, dat ziet er misschien wel heel anders uit. Hoezo, politie? Daar gaat hij, de film. There's this man following me. I'm under the BK. Okay, he's wearing a hoodie. Can you please hurry? We're sending an officer right now, ma'am. Ma'am, just 5 Charlie, respond to the 1010. The caller is in the area of Cumberland and Park Avenue. Woman reports she's being pursued by a suspicious man in a black hoodie. She is under the BQE moving south towards the Oxford. Super psychedelic stuff from this stuff. Amerikaans filmpje. Maar Arnold, jij bent heel erg bezig met dit soort zaken. De toekomst, gaat hij ons helpen? Nee. Dit is al sinds 2016 gelanceerd in New York. Of voor de mensen die de app willen downloaden, hij heet inmiddels anders. Want het heeft wat commotie veroorzaakt, ook in Amerika. Daar lopen burgers erop af en hebben af en toe ook nog wel eens een wapen. Ze zetten alles transparant op het internet. Dus je denkt 112 te bellen, maar elke melding komt op het internet. Ze gaan uit van het principe, de meeste burgers zijn van goede wil, willen helpen. Waarom zouden we überhaupt de politie nog bellen? Dat zie je hier. En de politie wordt geen opsporingsdienst, maar een ophaaldienst. Dat is eigenlijk, het draait nu ook in San Francisco. De ondernemer hier was eigenlijk gewoon een burger, die was er ook zat van. Die zei, ja, de politie komt wel, maar wij zijn als burgers altijd al als eerste ter plaatse. Dus kunnen we dat niet wat beter regelen? Kunnen we niet Burgernet nog verder verbeteren? Ja, en wat die meneer zei van, nou, volgen mensen dan de instructies? Zelfs op je schermpje zie je al de instructies die je moet volgen om het een beetje netjes te doen. Want ook in Amerika wordt natuurlijk gezegd, gebruik alsjeblieft geen geweld. Hou je aan de wet. Hè? Doe niet aan eigen rechter spelen. Dat kun je ze dan vertellen. Een soort kleine mini-opleiding werkt niet altijd. Maar toch is dit niet te stoppen. New York Police Department heeft hier hoofdpijn van gekregen. Heeft het geprobeerd te verbieden. En er is geen enkele wet die dit verbiedt. Dit zou morgen in Nederland gelanceerd kunnen worden. Oké. Nu eens even de blik in de toekomst wat jou betreft. Wat zie je gebeuren straks in Nederland? Waar moeten we ons op voorbereiden? Of wat zou je graag willen? Want er zit ook een beetje de discussie waarin we de grenzen kunnen verleggen. Nou ja, ik hoop juist dat de politie en het Open OM, politie en justitie, de stap voorwaarts maken naar burgers die al lang met opsporing bezig zijn. Hè. Ik hoorde net over burgers die inderdaad misschien wel opgeleid moeten worden, maar neem even de Bellingcat jongens, die weten heus wel dat ze gevaar lopen. Ik bedoel, die hoeven niet meer naar Rusland op vakantie. Dan kan je ze dan vertellen, pas op, hè, wat je doet is gevaarlijk. Die jongens gaan niet stoppen. En dat zie ik bij heel veel andere groepen. Ga dan juist kijken hoe je ze wel kunt helpen. En nou, wellicht ook aan de juridische kant, hoe je wat meer mogelijkheden gaat krijgen om ook die burgerhulp echt beter in te zetten. Ja,
Doe nou zo'n voorzet, zodat we even bij OM of politie kunnen toetsen. Nou ja, de technologie die je hier laat zien is alleen maar een simpele app, maar die neemt alleen maar toe. We rijden zo meteen in zelfrijdende auto's, die staan de hele dag te filmen. Het zijn rijdende surveillancewagens. Ik heb in mijn buurt WhatsApp groep ook al gezegd van een paar mensen, die hebben zo'n robotgrasmaaier. Als daar een camera in zit, is onze buurt veilig. Er zit nog geen taser in, maar die komt op de markt. Dat wil ik jullie garanderen. En de vraag is inderdaad, ik kan wel zeggen dat ik hem niet wil, maar ze gaan komen. En wat vinden we daarvan? Kunnen we dat überhaupt stoppen? En je vraag is, Dan, kunnen we er überhaupt iets, kunnen we het stoppen? En als we het niet kunnen stoppen, wat doen we er dan mee? Ja, wie stellen we die vraag? Eigenlijk aan iedereen die hier is. Oké. Ja, jij mag een paar keer, ik ga even... Mevrouw, als u dit zo hoort, zegt u nou heerlijk, eindelijk, het wordt veiliger in Nederland. Je vindt het heel gevaarlijk. Ik vind het heel gevaarlijk dat normale burgers, ongetrainde burgers, naar zo'n situatie gaan. En dan hebben wij hier het geluk dat niet iedereen aan een wapen kan komen. Maar tegenwoordig in Amsterdam is dat ook geen garantie meer. En daarnaast kan iedereen een mes hebben of een sleutel. Of... Er zijn altijd manieren om... Het is gewoon niet veilig zoals het gaat eigenlijk. Ja, ja. En daardoor is het dan te stoppen. Ja. Mensen niet verontrusten, maar weet dat we dit systeem op zich al in Nederland hebben. Want via de AED-app kunnen wij heel snel mensen mobiliseren die in een bepaalde omgeving zijn. Even die AED-app, wie heeft hem al? Nee, niemand. Oké, sorry, jullie. Ja, wij wel. Wat is dat? Dat is, dan kun je op aangesloten zijn en stel dat je instelt, ik wil... Door de selectie. Je moet wel een diploma hebben, een reanimatiediploma. En dan bijvoorbeeld kun je zeggen, binnen een straal van 500 meter, als er ergens iemand gereanimeerd moet worden, krijg ik een melding. En dan ga je er snel mogelijk, kan je er naartoe gaan. Ja, okay. Het ging niet om reanimatie? Nee, maar het systeem is natuurlijk hetzelfde. Ja. Oh, okay. En zouden we dat moeten uitbreiden of kunnen uitbreiden? Het gebeurt al. Het is niet te stoppen, dat zeg je ook. Ja. Ja, je bent wel van de generatie straks die zegt, nou, dat kan ik wel gebruiken, dat bewijsmateriaal. Niet helemaal. Nee, ik had eigenlijk meer een moeite. Ik zag net in het filmpje de term voorbij komen, suspicious man. We hebben in het wetboek van strafvordering, artikel 27, volgens mij een bepaling over verdachten. En hoe kan men, als ze niet weten wat er in de wet staat, bepalen of iets verdacht is? Ik bedoel, het is wel heel makkelijk om te zeggen dat iemand op straat er verdacht uitziet. Maar dat lijkt me toch een beetje gevaarlijk. Die situatie van net, ja, toch zo'n vrouw helpen, daar gaat het toch eigenlijk om? Volgens mij is dat één voorbeeld, maar er gebeuren heel veel dingen op straat. En als er een melding komt over een man die toevallig een beetje moeilijk loopt en dat wordt als verdacht ervaren, lijkt me toch een beetje vervelend. Ja, ja. Zijn dit nou excessen? Ja, is dit... Gaat het echt gebeuren, denk je? Tuurlijk, als mensen zelf mogen bepalen wat verdacht is, dan wel, ja. Er zijn in Nederland meer dan 8000 buurt WhatsApp groepen. Daar gebeurt dit al wekelijks. En wat gebeurt er wekelijks? Totale misstanden? Nou, niet. Nederland is vrij veilig, dus dat valt mee. Maar de berichten over, ik zie iets raars, iets verdachts. Ik heb het in mijn buurt ook, dat iemand zelfs een foto erbij plaatst. Ik zie drie rare jongens. En dan zegt een andere buurman, dat zijn mijn jongens, hoezo raar? En zo krijg je weer de buurt die elkaar zich een beetje recht praat. Want zo corrigeren we elkaar, toch? Ja, maar goed, op landelijke schaal. We hebben het nu over opsporing, hè? Burgers die helpen in de opsporing en de vraag hoe ze betrokken kunnen worden. En wat hun vermogen is om verdachte situaties waar te nemen of verdachten in de zin van artikel 27 strafvordering te signaleren. We hebben voor de film Zwart als Roet van Sunny Bergman, hebben we samen met haar een situatietest uitgevoerd in het Vondelpark. Waarbij we drie jongens een fiets hebben laten stelen die dezelfde kleren droegen en hetzelfde postuur hadden, maar een andere huidskleur hadden. En wat je ziet is bij de witte jongen, dat ze denken, ach, hij is zijn sleutel kwijt. En hij wordt geholpen door de parkwachter om zijn slot door te knippen. En bij de twee donkergetinte jongens zie je dat hij aangezien wordt voor een verdachte als een dief, mogelijk gewelddadig, en die wordt totaal anders benaderd. Daar wordt de politie voor gebeld. Als dat de situatie is, dat burgers op die manier met die gekleurde bril naar de werkelijkheid kijken, en je zet burgers aan de knoppen, aan de achterkant, of bij de melding al eigenlijk, hè. Dus want als 85% van de misdrijven door meldingen aan het licht komt, zeg maar, die samenwerking tussen burgers en politie is cruciaal. Dat onderschrijf ik helemaal. Maar hoe zorg je voor als politie dat je die gekleurde bril van burgers niet reproduceert in het politiewerk? Dat is een interessante vraag natuurlijk. Ja, ja. Hoe zorgen we dat die neutraliteit gewaarborgd blijft? Als we steeds meer van dit soort gevallen krijgen. Heb je daar een idee bij? Nee. Het is heel moeilijk om dat te filteren eigenlijk. Je collega. Mensen van het OM. Is er iemand die zegt, nou, ik heb misschien een idee. Ja.
Ik weet eigenlijk niet hoe je dat kan voorkomen, maar als ik kijk naar de slogan van de app No More Crime, dan denk ik dat is een illusie. Dan gaan we naar een angstcultuur waarin we denken dat, dan hebben we de illusie dat het kwaad helemaal uit kunnen bannen. En dat kunnen we niet. Nederland hebben dan een andere slogan, iets minder misdaad. Ja, oké. Het is altijd mooi om een veilige land te hebben, maar dan moet je denk ik beginnen bij de bron. En dat is dat je de tijd hebt om sociaal goed met elkaar om te kunnen gaan bijvoorbeeld. En te praten over waarom ben je arm, of waarom ben je gefrustreerd. En even een vraag stellen. Zouden mensen zich sociaal veilig kunnen voelen dankzij dit soort apps juist? Want ze weten dat ze heel snel, als er iets aan de hand is, kunnen rekenen op hun omgeving. Maar dat is een beetje wat ik hoor. Ik denk dat je een angstcultuur aan het voeden bent. Waardoor mensen steeds banger worden voor elkaar. En steeds meer denken dat ze in gevaar zijn. En kijken naar. Ja, ik zou bijna zeggen, we gaan juist elkaar meer helpen. Of zie ik het nog helemaal verkeerd? Nee, want als mensen voortdurend alert zijn en voortdurend het gevoel hebben dat er sprake is van onveiligheid, wat we nu steeds ook zien, dat er een enorme discrepantie is tussen de daadwerkelijke toestand van veiligheid en het gevoel dat mensen erbij hebben. Ik ben heel erg bang wat dit zal doen op het niveau van het discours over wat wordt gezien als normaal gedrag en niet. En nu gaan we uit van iemand die potentieel een misdaad gaat plegen, een soort minority report gebeuren. Maar wat voor implicaties zal dit hebben voor gevallen van smaad en laster? Ja. Ik hoor alleen maar nadelen en ellende, Arnoud. En je zegt zelf, we kunnen het niet tegenhouden, dus wat gaan we dan doen als we wel de doembeelden misschien wel realiteit zien worden en ondertussen gaat het gewoon door? Wat moet je dan doen? In ieder geval wat we hier al doen, wat ik ook in mijn buurt doe, het gesprek met elkaar aangaan. Want het gaat inderdaad over de sociale normen en waarden die we met elkaar hebben. Waarbij we dus ook politie en justitie af en toe gewoon nodig hebben. En die momenten moet je ook kunnen bepalen. Dit soort apps die gaan ook alleen over buurtniveau eigenlijk. Het is de directe omgeving van het delict. Ja, alleen wat je hier zag is wat het verschil dus is. Het is geen meldkamer van de overheid, maar een private meldkamer geworden. En er zijn ook heel veel bedrijven die daar wel een businessmodel in zien. Want als er bij jou is ingebroken, kunnen ze je sloten verkopen. De vraag is gewoon, de privatisering van politiewerk neemt enorm toe. Ook een Google en Facebook zouden het allemaal... Toevallig het thema van de volgende keer, maar dat is een hele belangrijke. Nou ja, ik geef maar aan. En dan is de vraag, ja, zijn die waarborgen er nog? Zijn die risico's inderdaad weggenomen of worden die juist versterkt? Als het helemaal geprivatiseerd wordt. Ik merk een beetje dat wij zijn er nog niet klaar voor in Nederland. Nee, dat kan, maar dit is wel een ontwikkeling die wereldwijd is ingezet. En die technologiereuzen, die verkopen hun spullen ook hier in Nederland. En ik heb nog niks gezien wat het tegen gaat houden. Ga in plaats van op de repressie op strafvordering, 27 strafvordering, de verdenking zitten. Gaat voorkomen dat je bij die verdenking aankomt. Dus als je dat vermoeden hebt dat er iets om je huis gebeurt, spreek zo iemand aan. Maak gewoon contact. En zo'n buurt hebt, zoals u zegt, bij mij in de buurt ook, dat geeft ook een sociale cohesie met elkaar. Dat je voor elkaar op je buurt let, op je buren let. En dat je situaties gewoon het gesprek aangaat met dingen die je niet vertrouwt. En dan hoef je niet per se direct in de politiesfeer te komen of we gaan de handboeien aanleggen. Maar dat we voorkomen dat we in het strafrecht geraken. Dat. Precies, zoek het maar in je directe omgeving en daar de banden aanhalen. Daar ben je weer. Je bent wel veel antwoord vanavond. Ik vind het, ik heb het, goed, ik wil me bescheiden opstellen, ik zal het kort houden dan. Buurtpreventie-apps maken de buurt niet veiliger, hè? Bleek laatst uit onderzoek van de Vrije Universiteit. Het versterkt inderdaad vooral de sociale cohesie in de buurt. Ja. Ja. Niet veiliger? Nee. Niet veiliger, maar wel gezelliger. Ja. Dat is ook wat waard. Ja, ja. Als het gezelliger is, dan voelen mensen zich veiliger. Ja, ik werd ook gegrepen door de zin waarmee het filmpje eindigde. Can injustice survive transparency? Mijn vraag is, will our freedom survive complete transparency? Willen we een samenleving die volledig transparant is en waarin we een voorspelbare burger zijn ten alle tijden? Ja. Nou, ik ga even naar een paar burgers die de burgers van morgen zijn, die de besluiten over ons nemen. Heerlijk al die transparantie. Je weet wat er gebeurt. Het kost een beetje vrijheid, maar... Ja, ik vind het eigenlijk vooral het interessant om te kijken van wat gebeurt er nou. Dus je kan wel een hele tijd gaan vechten tegen wat er al gaande is. Maar hoe willen we daar nou mee omgaan? En dat lijkt me dan bijvoorbeeld voor waar het dan eventueel nog terecht komt bij justitie en politie. Weer interessante vraag. Dit is dus gaande en hoe gaan we daar dan verder weer op reageren? Dat is eigenlijk een open vraag die nog niet beantwoord is, hè? Nee. Nee, voor een heleboel mensen niet. Wat gaan we nou doen, beste? We hebben jullie de vraag gesteld, hè? Maar de opdracht ligt er duidelijk vanavond.
Help ons hierop te anticiperen. Bart. In ieder geval heel goed inderdaad nadenken over die techniek. Je kunt naar China kijken hoe het misgaat. Hè. Ik bedoel, die sms-bommen die wij in Nederland gebruiken, is er iemand in de buurt van een misdrijf geweest, die gebruiken ze daar om burgers te waarschuwen van we hebben je in de gaten, dat is heel eng. Maar je kunt natuurlijk en dat is natuurlijk het grote voordeel van politie en justitie, je kunt daarover nadenken. Ik was laatst met de politieacademie een hele dag een hele goede sessie over privacy en big data, waar gewoon echte professionals die dat allemaal bouwen, die systemen, heel goed nadenken van wat willen we wel en wat willen we niet. Wat is nog rechtsstatelijk en waar schieten we nou door onze grenzen heen? En zo'n private app gaat dwars door alle grenzen heen. Want bij Google kunnen ze het woord privacy niet spellen. En die anderen ook niet. Die gaan er echt scheid aan hebben. Die willen alleen maar geld verdienen. Dus daar zijn we echt afhankelijk van die rechtsstaat. En daar zul je toch echt gewoon... Dat zijn instituties die regels hebben. En daar moet je gewoon over praten. En die zullen voortdurend wijzigen. Want er komt steeds een nieuwe app. Dus dan moeten we weer een nieuwe conferentie. Er zal nooit een grens zijn dat je van nu hebben we hem. Maar het wordt heel gevaarlijk als je dit buiten instanties gaat doen. Als je dit aan de markt gaat overlaten, want dan gaat iedereen het lekker zelf regelen. Maar ik hoor al dat die markt die zit te popelen. Nou ja, het hangt een beetje vanaf welke markt. Kijk, er zijn natuurlijk altijd cirkels die apps willen installeren die al hun privacy weggeven en dat leegzuigen en in één keer naar Amerika doorsturen. De mensen die hier vanavond niet aanwezig zijn. Nee, maar ik vraag me van zo'n app af van waar geeft dat allemaal toegang toe en wat doen die data allemaal en wordt dat doorverkocht? Ja. En andere mensen die wordt voorgetoverd dat het wereldveiliger wordt met zo'n app. En die gaan daar gewoon in mee. Maar er zijn andere mensen die voor die mensen nadenken en ze beschermen tegen ellende. Dat is de grote vraag. Ik wil even uitleggen, bij deze app zijn heel veel burgers die meedoen, want dan kom je op televisie. En dan speel je toch even de held. De kick. En je kunt ook foto's maken en die kun je verkopen. Er zijn allerlei verdienmodellen hierbij. En de media doet daar hard aan mee. Om maar even wat partijen te noemen die hier businessmodellen op maken. En het is een hele andere wereld dan waar we het hier over hebben met keurig, politie, OM en we hebben toch een rechtsstaat en we hebben... En die mediapartijen zijn er in Nederland ook. Misschien niet de correspondent, maar dan een ander. Ja. Maar het is interessant. De commissie komt om de hoek kijken bij de opsporing. En misschien ook wel vervolging. Dus dat gaat nog hele grote verandering met zich meebrengen. Ben je hoopvol gestemd uiteindelijk? Of zeg je nou, ik ben wel pessimistisch. In Nederland lopen we al net achter de feiten aan. Nee, Nederland loopt op zich wereldwijd best voorop met al die nieuwe technologieën. En de politie heeft echt heel erg goed contact juist met de burgers. En die burgerparticipatie neemt enorm toe. Alleen techniek gaat heel hard. En de overheid probeert het te volgen, maar daarachter hobbelt eigenlijk nog onze wetgeving. Dus daar maak ik me nog het meeste zorgen over. Dan gaan we even naar je buurman, Sven. Kom even staan, dat is netjes makkelijker. Wat moet er nou veranderen? Willen wij op dit soort ontwikkelingen ons voorbereiden? Of moeten we gewoon ruksigloos vasthouden aan wat we eigenlijk... Op zich worden we natuurlijk doodgegooid met allerlei privacywetgevingen, dus dat is op zich goed. Ik zat eigenlijk meer te denken in de sfeer van, ik denk niet dat dit te controleren is. Je kunt hooguit de excessen kun je wat mee en dan kun je denken aan je vervolgt degene die een onschuldige een tik geeft. Of je gaat civielrechtelijk iets tegen hem doen. Dus ik denk dat het helemaal niet te controleren is. Ook niet met wetgeving, kan je wel proberen, maar lukt niet. Alleen de excessen een beetje terugdammen, dat is misschien iets. Op welke manier dan? Uitleggen waar de grenzen liggen. Ik bedoel, met technologie kan er dus steeds meer. Dus wij worden steeds, als burger worden wij steeds handiger om zeg maar dingen zelf te doen. Maar dan moeten wij dus de burger veel meer gaan begrenzen. Dat is een impopulair standpunt als er zoveel kan. Ik heb zelf ook kinderen, dus ik snap ook wel het belang om alle boeven te willen pakken. Maar we zullen dus moeten begrenzen. Dat is de droeve conclusie van vanavond. Kunnen we dat? Ja, en dan is mijn vraag, daar heb ik dus ook geen antwoord op. Hoe doe je dat dan? Dus ik zie wat dingen. Ik zie bij excessen dan vervolg je gewoon die burger die te ver is gegaan. Of je sleept hem voor de civiele rechter. Maar voor de rest kan ik je eigenlijk ook niet het antwoord geven. Ja. Bij wie ligt dan de opdracht om daar toch maar eens mee aan de slag te gaan? Ik denk bij ons allemaal. En voor de excessen ligt die bij het OM, bij de politie. En voor de mindere excessen ligt die bijvoorbeeld bij het parlement. Ja. Om daar ook eens naar, of misschien toch met wetgeving. Ja, wetgeving is altijd toch... Het staat er leuk en uiteindelijk, ik wil niet zeggen wat heb je eraan. Het zijn uiteindelijk gestolde normen. Dat is een vreemd standpunt van een strafrechtjurist, ja, I know. Maar uiteindelijk gaat het erom, wat gebeurt er in de praktijk? Hè? En nog één puntje van ook, toen we het hadden over dat verdenkingscriterium, maar zoals 27e vordering, daar gebeuren wel hele mooie dingen aan de kant van ook rechters. Hè? Die zeggen van, nou, als je echt alleen maar iemand aanhoudt op basis van etniciteit... of religieuze kenmerken, dan kan dat niet. Dus ook rechters zijn hier wel alert erop om toch op dat soort punten na te denken. Gelukkig. Maar dat is even een ander ding. Prima. Ik ga nog een laatste rondje door de zaal maken en dan gaan we het afronden. Ik begin even hier, bij die manier, want ik heb u nog niet gehoord. Ja. Zeg even wie je bent.
Mijn naam is Heinz Mulders. Ik ben psycholoog. En ik weet niet of ik te vroeg ben, want ik wilde iets over het algemeen, over de avond nog even zeggen. Oké. Nou, waar het naartoe zou kunnen gaan, deze meneer zei het al eigenlijk. Het gaat dus veel meer om het rechtstreekse contact met de burger aan te gaan en gesprekken te voeren. Vooraf, in de preventieve sfeer. Daar ligt een heel grote taak. Alleen, ik denk dat de politie daar ook voor geoutilleerd moet worden. Wij hebben, om even een voorbeeld uit de praktijk te noemen, in Amsterdam al een 20 jaar organiseren wij gespreksgroepen waarin veel mensen komen die op straat leven, die met de psychiatrie te maken hebben. En dat zijn dus gespreksgroepen waarin wij ook niet alleen zeg maar, de zogenaamde ervaringsdeskundigen uitnodigen, maar ook hulpverleners en familieleden en anderen. We hebben daar ook wijkagenten uitgenodigd, ook gehad. Dus wijkagenten die vertellen hoe zij het beleven als zij worden opgeroepen als iemand zeg maar, televisie door het raam naar buiten heeft gegooid. Bijvoorbeeld iemand die in de war is. De politie participeert eigenlijk bij de burgers. Tegelijkertijd was ik denk aan één bijeenkomst, was ook iemand aanwezig die vanwege dit delict of dit probleem is opgesloten in de cel. En ze hebben van beide kanten hebben ze erover verteld hoe het was. Ook enerzijds zeg maar, die wijkagent die het heel vervelend vond, machteloos, die zag, nou, daar is eigenlijk hulpverlening nodig, ondersteuning nodig. En van de andere kant, degene die zeg maar, met een traumatische ervaring achtergebleven is. En dat hebben wij bij veel mensen die bij ons in de groepen komen, die ook ervaring hebben met politie en die dus jaren, 15, 20 jaar later, nog steeds traumatische ervaring hebben hoe het gegaan is. Dus het punt van preventie, hulpverlening en het gesprek. Maar daartoe moet de politie geoutilleerd worden. Ja. Tijd hebben en de middelen krijgen. En daar zou eigenlijk het speerpunt naartoe moeten. Overigens ook de rechtszaak. Gisteren kwam in de radio bijna klaar. Dat de rechtsstaat, ik ben nu klaar, laat ze zien. De rechtsstaat wordt afgebouwd, de rechters klagen erover dat ze veel te veel werkdruk hebben enzovoort. Dus zeg maar, op brede vlak van de rechtsstaat is een probleem in het kader van de bezuinigingen. Ja. Nou, dat onderwerp houdt ons nog wel even bezig. Maar we staan als burgers wel klaar om te helpen. Hè? Dat hoor ik de hele tijd vanavond. Jouw punt als slot? Ja, over die app van. Het is slechts een stuk technologie. En het effect hangt af van in welke soort samenleving dat stuk technologie er is. En we hebben een hele atomistische, individualistische samenleving waarin we doodgegooid worden met krantenberichten, waarin hele segmenten van de bevolking als verdachten worden neergezet al. En dat heeft dus deze erge effecten. Ik geloof nog steeds in de capaciteit van burgers om samen regels te zoeken om goed ieders rechten te waarborgen en ook kritisch naar zichzelf te kijken. Maar dan moeten we wel dat collectief samen willen. En in deze samenleving zijn we daar nog heel ver vandaan. Maar ik heb hoop. Ja, u heeft hoop. Misschien kom ik nog even bij je. Ja, misschien kunnen we elkaar toch vinden. Als we nou goed kunnen samenwerken, kunnen we ook meer aanpakken. Nee, dat is eigenlijk ook wat denk ik de afsluitende boodschap zou kunnen zijn. Dat we elkaar niet moeten zien als verschillende partijen. Dus aan de ene kant heel ver ergens het Openbaar Ministerie en dan de politie. En dan heel ergens aan de andere kant zijn allemaal kwaadwillende burgers. Die elkaar de kop in willen slaan. Het gaat heel veel natuurlijk ook over moreel leiderschap. Dus we moeten ook kunnen zien van ja, het gros van de mensen wil zeg maar, zich prettig en veilig en gezellig voelen. Om dat woord maar eventjes ook erbij te pakken. En dan is het toch dat daar waar gezaghebbende mensen daarin de leiding nemen, daar ook een hele hoop mensen zullen kunnen meekomen. En ik denk dat we dat ook als uitgangspunt moeten nemen voor de toekomst. Ik kan niet zonder wat anders. Heel mooi. Oké. Nog één keer, jij hier dan? Ja. Ik denk aan waarom niet. Kijk, we hebben het over zaken waarvan het evident is dat er samengewerkt wordt met burgers. Bijvoorbeeld het zoeken naar vermiste personen. Veel minder evident, en waar we het vanavond veel minder over hebben, is al die meldingen die de politie binnenkrijgt. Daar is de politie van afhankelijk om zijn werk goed te kunnen doen. Mensen die meer vertrouwen hebben in de politie zijn meer geneigd om samen te werken met de politie. Wat we zien, dat blijkt uit onderzoek van de Fundamental Rights Agency, is dat bijvoorbeeld dat moslims in Nederland het allerlaagste vertrouwen hebben in de politie van heel Europa. Dat betekent dat de politie vanuit de hoek van islamitische Nederlandse burgers weinig meldingen binnenkrijgt. En hetzelfde geldt voor mensen met een migratieachtergrond. Die hebben veel lager vertrouwen in de politie dan autochtone Nederlanders.
Daar zou je ook naar moeten kijken. Er is heel veel huiswerk en dit is er ook eentje. Zeker vanuit jullie goed gezien. Nog andere mensen die iets kwijt willen? Een laatste appel, anders ga ik naar Wim van Amerongen. Je bent een van de aanstichters van deze avond, geloof ik. En wat heb je nou gehoord tussen de regels door? En voor de mensen die je niet kende? Ja, dat is het makkelijkste. Wat ik heb gehoord, ja. Zeg even wie je bent van de band. Ik wil zeggen Wim van Amerongen, maar dan zeggen mensen, oh ja. Ja, ik ben landelijk programmadirecteur Opsporing. En samen met het OM doen wij dus ook een ontwikkeling in dit hele burgeropsporingsdomein. Omdat dat wij wel zien dat het op ons afkomt. En eigenlijk ook nog niet goed weten hoe we hiermee om moeten gaan. Dat is vanavond weer bevestigd. Ja, eigenlijk wel. Dat is waar we dus naar op zoek zijn. In de tijd van Bromsnor, nou, waar jij mee opende, toen was het ook wel helder dat je een overheid-burgerrelatie had. Waarin het inderdaad zo is dat burgers ook, en ook alle burgers, waarborgen hebben. En het is niet zomaar dat de overheid zomaar aan grondrechten van burgers mag komen. Nou, en dat is waar we ook in opgevoed zijn en opgegroeid zijn. Maar dat hele burger-opsporingsdomein is eigenlijk niet een overheid-burger-vraagstuk, maar het is een burger-burger-vraagstuk. En dus die twee tieners die gaan opsporen, Bellingcat dat gaat opsporen, dat is een burger-burger-vraagstuk. En dat is een vraagstuk waarvan wij dan zeggen, ja, wij hebben als missie dat we waakzaam en dienstbaar voor de waarde van de rechtsstaat willen zijn. Maar niet elke burger heeft dat ook. Een burger heeft wel grondrechten en heeft ook natuurlijk de plicht om zich aan die grondrechten te houden. Dus als ik grondrechten heb en jij hebt grondrechten, dan heb ik ook de plicht om me te houden aan jouw grondrechten. Want dat is natuurlijk nog heel wat anders als waarde van de rechtsstaat. Dus wat we een beetje ook zagen in dat verhaal van hoeveel mensen komen nou helpen bij een vermissing. Ik bedoel, je kunt er van alles van vinden. Maar wat je wel ziet is van dat zelfredzame mensen verder komen dan zelf niet redzame mensen. En ik voel nog een beetje, en dat meen ik ook echt, dat we als politie er juist zijn voor zelf niet redzame mensen. Dat vind ik dan wel even van belang om dat nog even ook te benadrukken. En dat is dus vanuit die waardes van de rechtsstaat, dat we ook zeggen, ja, maar dat geldt die rechtsgelijkheid dus ook voor iedereen. Ook zover dat je zegt, nou, de redzame mensen moeten ook wat extra aan best gaan doen. Dus zich houden aan voorwaarden, zich goed voorbereiden. Dan hebben we er ook minder kopzorg aan, zodat we meer tijd hebben voor de niet zelfredzame mensen. Nou ja, dat is wel een optie die ik wel aan het verkennen ben. Maar dan wil ik niet in een soort businessmodel komen. Want ik vind een businessmodel, vind ik wel dat je dan gaan allerlei belangen meespelen. En ik ben niet van belangen, ik ben voor de waarde. En daar wil ik ook voor blijven staan. Want die waarde van de rechtsstaat vind ik wel echt het essentiële waar wij voor willen blijven knokken. Je bent vanavond wel een beetje overeind gebleven, toch? Of niet? Ja, dat vind ik ook wel heel erg fijn. Maar dan nog ben ik het wel met Arnoud de Vries eens. Van, er komt dus een wereld op ons af waarvan ik denk, hoe gaan we daarmee om? Tuurlijk, ik zie ook dat we dan uiteindelijk gaan graven in Drenthe. Maar tegelijkertijd wordt er enorm gegraven op internet. En dat vinden we gewoon prima. Er is een heel groot onderscheid tussen hoe we erover denken in het fysieke domein en hoe we erover denken in het digitale domein. Vind je dat burgers ook moeten meepraten over die cybercrime en wat daar allemaal gebeurt? Ja, je ziet gewoon dat we daar ook al meer een strategie hebben van dat die weerbaarheid dat die ook van iedereen is. En wij verwachten dus ook wel van, zeg maar, ook het bedrijfsleven erin, dat ze daar een verantwoordelijkheid in nemen. Ik heb nog één ding, dat vind ik wel mooi om even nog te zeggen. Dat ik Will Freedom Survive Transparency? Dat vond ik wel een hele mooie, dus die neem ik ook even mee. Omdat ik wel zie dat we in de wereld waar we naartoe gaan natuurlijk altijd een balans moeten vinden tussen vrijheid en veiligheid. En dat vind ik eerlijk gezegd een politiek vraagstuk. En dat is wel waar ik ook vind waar de politiek het vaker over moet hebben. Want natuurlijk, we kunnen het helemaal dicht regelen. Dan worden we een politiestaat of nog erger een amateur politiestaat. Maar dan is iedereen zijn vrijheid kwijt. Het wordt tijd dat dit soort onderwerpen ook op de politieke agenda weer terugkomt. Ja. Okay. Dank je, vriendelijk. En daarmee, voordat we echt gaan afsluiten,
ga ik nog even vertellen wat in deze serie, dat was de eerste van de reeks, nog meer gaat komen. U kunt zich voorstellen dat verzekeraars ook regelmatig te maken hebben met fraudegevallen, maar dat zelf wel even oplossen. En de vraag is of u daar als burger bijvoorbeeld blij mee bent. Dat is een heel simpel voorbeeld. En Facebook en Google, ja, die doen van alles met uw data, maar misschien biedt het ook wel kansen voor de opsporing. En als er 1 miljoen camera's in Nederland hangen, kunnen we daar ook niets meer mee. De bellenket is al genoemd. Het volgende onderwerp, 20 december, is publiek-private samenwerking in opsporing en vervolging. Daar gaan we nog even een sexy titel voor bedenken natuurlijk. Maar het is al genoemd, hè, de privatisering van de opsporing. Ja, er gaat steeds meer samenwerking nodig misschien wel zijn. Maar ja, waar moeten we dan precies op gaan letten? Dat is 20 december. In januari, zeg maar, meer blauw online. Het is ook al even genoemd, hè. Daar gaan we ook met big data en privacy aan de slag. Dus sommige mensen zal ik zeker terugzien, denk ik, rond dit onderwerp. Ik wil alle gasten heel hartelijk danken voor hun bijdrage. Want jullie hebben echt laten zien dat er heel veel mogelijk is. Maar je hebt ook niet de randjes geschuld, die hebben een beetje opgezocht. Dus graag jullie applaus en ook een beetje voor uzelf voor die bijdrage. Voor alle sprekers van vanavond. En daarmee is deze avond ook ten einde. Wel thuis.